het idee van Aurea Candles afkomstig is, ik wil altijd een kaars maken die iets toevoegt aan iemands leven. Een positief draai aan iemands leven. Daarom werk ik ook met aromatherapie. Het is healing en het brengt je in een heel goede sfeer. Eenmaal een Aurea Candle aanschaffen, garandeer ik jou dat je geen andere zou willen. Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. We zijn heel ver gekomen. Een momentje. En we gaan vandaag verder met de andere boeken. Welkom Gisela. We gaan vandaag verder met de brieven, wat ze dan ook noemen de epistels. De brieven van Paulus en de algemene brieven, wat ze dan zeg maar genoemd worden. En eigenlijk is dit de laatste aspect van de Bijbel. En dan volgende week ga ik alleen maar praten over openbaring. Want ik denk dat openbaring in principe een eigen programma nodig heeft. Want er zijn zoveel dingen te bespreken daarover. Ik denk dat we dat gaan doen volgende week. Maar ik denk dat ik toch wel volgende week probeer ik dan dat toch wel beperkt en to the point te houden. Laat het even zo zeggen. We zijn heel ver gekomen met ons verhaal van de Bijbel. En ik heb goede en, laten we het even zo zeggen, minder goede reacties gekregen. E-mails ook. Zelfs van Joden heb ik reactie gekregen. Dus, maar ik heb zoiets van ik begrijp ook dat ik heel veel dingen losmaak bij mensen. En dat is ook de bedoeling, want het idee is ook om nog een keer hier naar te kijken. En het is een zere plek. En ik ben ook bekend om de zere plek, zeg maar, te drukken. En nog meer te drukken. Totdat wij gewoon inzien dat bepaalde dingen gewoon niet kunnen. Niet omdat het je pijn doet, betekent dat wij in enigszins moeten blijven tolereren, zeg maar. Het verkeerde die gedaan wordt. Ja, ik raak gevoelige snaren heel vaak. En dat begrijp ik ook wel. Dat is ook bewust gedaan. Want ik begrijp ook wel dat als die gevoelige snaar niet geraakt wordt, dan hebben mensen de tendentie om dezelfde blijven doen voor eeuwig. Ja? Omdat ze denken dat ze recht hebben of omdat ze denken dat ze het kunnen doen en kunnen blijven doen voor eeuwig. Maar zo werkt het niet. Het leven is niet alleen maar voor een aantal groep mensen, het is voor ons allemaal. Dus, maar goed. Laten we even de sheets erbij pakken, want ik ga niet te veel erover praten, maar we gaan gewoon door. Hè? Dus het is niet van, laten we eventjes dit niet zeggen, omdat die groep het niet leuk vindt. We gaan iedereen ongemakkelijk maken. Iedereen. Ja? Dus hou je haak, zou ik zeggen. Oké, dit is mijn website, thegreatworkexperience.com. Daar krijg je dit is een hub eigenlijk voor mijn materiaal. Als je geïnteresseerd bent, dan kan je altijd daar naartoe gaan en alles bekijken. We hebben nu ook een nieuwe website, pikapikatv.online, voor alle materiaal van Pika Pika, voor dit platform, waar ik ook ertussen zit. Dus dan kan je mij daar ook vinden. En, maar goed, dan krijg je daar op mijn website, heb je mijn audio webpodcast, mijn video podcast. We hebben Twitch, monografen, je kan daar donaties maken.
ja, kan je dat allemaal terecht om dat te doen. Ja, dankjewel. Ja, dankjewel. Dankjewel. Ja, Pika Pika TV online. Dan kan je daar mij ook vinden. Oké, deze presentatie trouwens is bedoeld om je interesse in het onderwerp te wekken. Het biedt je een startpunt. Oké, dus het betekent niet dat alles besproken wordt. Het is onmogelijk om alles te bespreken in één podcast. Laat me het even daar voorop stellen. Sommige mensen hebben gezegd van, je hebt dit onderwerp niet aangeraakt, dit onderwerp niet aangeraakt. Dat klopt, want er is zoveel gebeurd. Al die 2000 jaar is dit verhaal bezig. Ja? 2025 om preciezer te zijn. Ja? Dus er wordt zoveel gedaan en zoveel gezegd. Er worden zoveel dingen in de tussentijd ook opnieuw ontdekt. Dat het bijna onmogelijk is om alles te bespreken. Wat ik tracht te doen is om de esoterische kant van de Bijbel compleet in zijn geheel daar buiten te zetten. Dat we dan iets moois hebben voor onze toekomst, voor onze kinderen. Maar ook voor de generatie van nu. Ja. En ik probeer natuurlijk de goede lessen eruit te halen. En de dingen die, laten we het even, wat ik dan noem, occult zijn in de Bijbel. Dus verborgen. Nou, ik heb ook iets, hè. Als mensen er zijn die iets willen weten, als ik een terminologie heb gebruikt die bijvoorbeeld niet klopt volgens hun, kunnen ze mij gewoon vragen voor belichting. Dat zal ik zeker doen online. Dus zeg maar op de platform, dat ook andere mensen, heel vaak de vragen die je hebt, hebben andere mensen ook, maar heel vaak durven ze dat niet te vragen. Maar wanneer ik praat, maar ik heb dit wel gekregen, dat mensen zeggen van ja, ik heb vorige week gezegd dat de Essenen occultisten waren en ik heb nu weer het woord occult gebruikt. Maar wat ik mee bedoel, ja, met occultisme komt van het woord oculus, dat betekent verborgen. En de kennis, het is een verborgen kennis. Mysticisme is een vorm van occultisme. Dus daarom noem ik ik kam ze allemaal op één plekje occult. Ja? Maar het heeft te maken met de kennis die een bepaalde groep mensen hebben, die een andere groep mensen niet hebben. Ja, voor die mensen is dat occult. Voor de mensen die dan zeg maar mysticisme of voodoo of whatever praktijk je hebt, ritueel je dan maar gaan bedenken dat je hebt. Het is een vorm van occultisme, want het zijn kennissen, zijn dingen die niet iedereen beschikt. Dus niet die informatie. Ja, dus en ik begrijp ook de subtiele verschillen die de mysticus wil. Want Christus was ook een mysticus, zeggen ze, maar ik beschouw Christus ook een occultist. Ja, omdat hij dan zeg maar heel veel praktijken deed die occult waren. Ja, dus bijvoorbeeld als hij bijvoorbeeld op de berg was aan het zogenaamde quote-unquote bidden. Wie weet was hij dan met bepaalde meditatietechnieken bezig, dat weten we niet. Ja, ook onder occult. Reiki is ook, het zijn informatie die de gemiddelde persoon niet heeft. Dus op het moment dat een bepaalde info niet beschikbaar is voor een gemiddeld persoon, dus een doodgewone pipo die rondloopt, als die informatie niet beschikbaar is, hoe hij zichzelf kan genezen, dan is het informatie voor hem verborgen. Het is occult. Ja? En dat is wat occultisme is in zijn kern. En het is natuurlijk gebruikt om satanisme aan te duiden en al die dingen. Maar satanisme is een vorm van occultisme ook. Ja? Net als reiki en al die dingen. Het heeft te maken met mensen die bepaalde kennis hebben en die gebruiken die kennis in hun voordeel om anderen te benadelen. Daar praten we over satanisme. Maar als je dan zeg maar informatie hebt over reiki, je weet hoe bepaalde mensen met bepaalde technieken kan genezen. Maar niet iedereen weet die informatie, maar je gebruikt dat bijvoorbeeld om jezelf te verrijken. Dat soort dingen gebeuren heel vaak. Maar ook met yoga. Yoga is ook een vorm van occultisme. Het is een vorm, niet iedereen is bekend met al die posen.
Dus het is voor hun, degene die het niet weten, occult. Ja? Dus ik hoop dat een bepaalde belichting weer geeft. Ik zeg dit wel elke keer in al mijn programma's hoor. Maar goed, maar het is niet erg om als mensen dat nogmaals vragen, et cetera. Ja, dus deze informatie, dit is bedoeld voor mensen om hun interesse te wekken. En ik kan niet alles bespreken, maar hier, ik doe mijn best om het meeste belangrijke dingen te benoemen. Die je moet weten gewoon. Ja? Waardoor je ook met een christen kan praten. Ja? En gewoon met bepaalde confidence, met bepaalde zekerheid. Want heel vaak de christenen zelf, die weten niks. Hè? Dus ze geloven maar gewoon en klaar. En dat is ook het meest gevaarlijke. Het meest gevaarlijke. Ja? Oké, dit is mijn boek, mensen. Ga maar snel naar Amazon.com, bol.com en al die .commetjes waar boeken te vinden vallen. Om mij te ondersteunen. $7. Ja, het is niet veel. Dollar is nu helemaal goedkoop nu. Dus je kan het zelf kopen voor... als je in Amerika koopt in ieder geval, kan je het kopen voor €6 of zo. Dus bespaar je een eurotje. Ja? Maar het heeft te maken met mijn werk ondersteunen. En dat wil ik heel graag niet gedwongen. Ik wil mensen niet dwingen. Ik ben niet een kerk. Ik ga je zo direct vandaag gaan we over Paulus praten. Dus ik heb gewoon mijn werk. Ik doe mijn dingen en ik doe dit gewoon puur uit liefde zelfs. Maar elke steuntje zeg maar is welkom. Wat valt onder secte? Oh, dat is een goeie. Eigenlijk secte is... het heeft te maken met welke groep zichzelf de legitieme groep vindt. Bijvoorbeeld de katholieke kerk, die vindt het katholicisme de originele legitieme christendom. Alles wat daarbuiten valt, eigenlijk labelen ze secte. Maar andersom, de protestanten, alles wat buiten de protestant valt, dat labelen ze ook secte. Goedenavond, dankjewel Eva, dankjewel voor de... Goedenavond Anna. Ja. Dus ik hoop dat duidelijk is. Een secte is eigenlijk in principe, ik categoriseer secte als volgt. Het is altijd, als jij als je dit terminologie goed begrijpt, dan begrijp je ook dat bijvoorbeeld zelfs de politiek, de regeringen een secte is. Want dit is, heel veel mensen die zijn gewoon verbaasd hierover. Ja? Een secte is een groep mensen die met een bepaalde geloofssysteem, met een bepaalde ideeën. Ja? Een groep mensen met bepaalde ideeën die een andere groep mensen die niet dezelfde ideeën delen, met geweld met deze mensen omgaan. Met geweld. En als jij dat begrijpt, dan begrijp je ook dat de regering een secte is. Dus op het moment dat je dan geboren bent, je kan niet eens staatloos zijn. Dat kan niet. Ja, je bent geboren, je wordt meteen lid van dit satanische secte, want het is een satanische secte. Ja? Ze hebben zelfs rituelen wanneer regeringen en wanneer mensen geïnstalleerd worden. Dat zijn rituelen die je heel vaak ziet in vrijmetselaren loges. Ja, maar zijn wel satanisch. Want in feite, als je satanist bent, dan moet je eerst een vrijmetselaar zijn. Ja? I'm spilling their beans. Ik ben gewoon hun hele verhaal hier aan het verspreiden. I don't give a fuck. Ja? Dus, en dan zijn ze zeg maar deze rituelen aan het doen en je maakt beloftes, weet ik veel allemaal. Er zijn ook die beloftes die wat ze dan noemen de Anunnaki hebben gemaakt, voordat ze dan de mensheid hebben aangeraakt voor een fucking experiment. Er zijn ook beloften die ze maken. Het maakt het niet legitiem hoor. Niks van die dingen maakt het legitiem. Maar goed,
je wordt dan geboren in zo'n secte. Ja, en dan krijg je dan een nummer. En dan moet je dan gaan doen wat de Fox zeggen. Want je bent van hun, in hun idee, ben je hun slaaf. En als je dan zegt van nou, ik wil het niet meedoen. Ik wil dit echt niet hebben. Wat krijg je dan? Oorlog. En dan krijg je dan civiele oorlog. Dus wanneer je dan zeg maar intern oorlog voert met je eigen mensen. Omdat ze niet naar je luisteren. Dat ze niet doen wat jij op hun hebt opgelegd. En wat jij wil dat ze doen. Ja. Dan krijg je, en daarom sturen ze politie naar je toe. En dan gaan ze dan zeg maar jou. En dan de politie is allemaal gebrainwashed, die gasten. En die denken dat ze dan zeg maar justitie en de justitiële en weet ik veel wat de fuck ze denken. Iets goeds aan het doen zijn. En dan vinden ze raar dat de mensen zeg maar hun haten of zo. Maar wat je oost, wat je zaait, oost je. Dat is allemaal, voor mij is dat geen wonder hoor. Als mensen proberen zeg maar te ontkomen van dit juk. Van dit juk. Dit is een slavenjuk, mensen. Het is slavernij. En ik weet precies. Vandaag gaan we praten over waar al deze geloofssystemen vandaan komen. Waar dit ideeën van waarom zijn wij waar we zijn nu? Omdat wij te veel christen zijn geworden. Ja. Dit christenidee, wat ze ons hebben verkocht. Het is niet eens de originele boodschap. Ja? Dus we gaan vandaag erover hebben. En ik hoop dat het begrepen wordt. En als jij een vraag hebt, want dit heeft te maken met onze toekomst. Niet alleen maar van mijn toekomst, maar ook van jouw toekomst. Van de mensen die mij horen. Het heeft te maken met jouw toekomst. En dit hebben ze aan ons gedaan. Jij was niet eens bewust dat ze het aan ons hebben gedaan. Ik belicht het alleen, maar dat is het enige wat ik kan doen. Want ik kan je ook niet dwingen om vrij te zijn. Ja? Maar hun kunnen je wel dwingen om slaaf te zijn. Dus de andersom is wel mogelijk. Want hun hebben tot nu toe al je werk en je zweet, bloed en tranen, je leven is gegeven aan hun. Om dit apparaat en structuur te creëren wat we de dag van vandaag regering noemen, religie, etc. Het is een apparaat, mensen. Het is een wel over nagedachte apparaat. Het is een systeem waar mensen aan meedoen, ja, en die onszelf in slavernij houden. En we gaan vandaag erover hebben, en eigenlijk hoop ik allebei, dat mensen dit begrijpen en ook heel veel snaren, zeg maar, gaan knappen, dat ik heel veel een boze e-mail gaan krijgen, al die dingen. Allemaal welkom. Dat betekent dat mensen hebben geluisterd tenminste naar de boodschap. Mensen hebben tenminste een andere kant van het verhaal gehoord. Ja. Hoe vromer de geest, hoe groter de beest. Ja, dat zei je vorige keer ook. Dat klopt helemaal. Ja. Dus mensen, laten we starten. Koop mijn boek. Het is non-fictief in ieder geval. En we komen tenminste ergens. Oké, dus niet vergeten mijn andere series te kijken. Dat zou heel veel bijdragen aan de informatie van vandaag. Oké. Mijn masterclass, denk ik, we hebben nog een weekje. Maar ik denk niet dat er binnen een week 5 mensen gaan komen. Dus ik denk helaas dat we dit moeten gaan schuiven naar een andere data. Data. Want er zijn verschillende dagen waar ik met deelnemers wil gaan sparren. Dus ik denk dat dit gaan we schuiven. Ik heb een heel ander idee om dit aan te pakken, want ik moet eigenlijk beter. Ik heb gewoon geen tijd om alles uit te leggen in de show. Dat is het probleem. Maar goed, dat gaan we op een andere manier gaan we dit oplossen. Wie heeft Jezus vermoord? We gaan het vandaag dit beginnen te antwoorden. En de volgende week is het helemaal Eigenlijk gaan we vandaag antwoorden. Ja. En dan volgende week gaan we dat even een mooie conclusie en een mooie afsluiting aan geven. Oké? En niets is nieuws onder de zon. Dat betekent ook geen waarheid. Waarheid was altijd zo, is zo en zal altijd zo zijn. Het is een goede gezegde die ook in de Bijbel vandaan komt. Niks is nieuw onder de zon. Nothing is new under the sun. Vandaag, wat gaan we bespreken vandaag? We gaan vandaag bespreken over de vroegere kerk. Ja? We hebben de evangelie vorige week gehad.
En vandaag gaan we over de vroegere kerk hebben. En we gaan praten over Romeinen, Kronieken, Corinthiërs, Galaten, Efeziërs, Filippenzen, Colossense, Thessalonicense, Timotheus, Titus, Filemon, Hebreeën, Jacobus, Petrus, Johannes en Judas. Het is heel veel voor 1 dag. Maar ik heb het in 2 gedeeld. Wel, de meeste theologen delen het ook in 2. Dus het is niet iets dat ik heb bedacht trouwens. Maar het is, ik bespreek de boeken van Paulus. Dus we gaan Paulus bespreken. En de mannetje Paulus, wie hij is. En de boodschap die hij heeft geschreven. En proberen we hem eerst te begrijpen. De man Paulus eerst. Dan pas zijn teksten. Die min of meer al zijn geschriften, al zijn teksten. Naar al deze, wat ze dan noemen kerken. Maar die waren eigenlijk groepen christenen die hij heeft opgezet en over verschillende plekken. En waarom hij bepaalde dingen schreef. Want hij schreef vrijwel heel veel dingen. Maar er is een rode lijn in alles hier. Ja? Dus die patroon wil ik even naar boven brengen, waar heel veel pastoren en heel veel mensen niet eens durven te bespreken. Dat ga ik wel doen. Daarom, want ik moet de platform hoog houden, de Pika Pika platform, dus pittig platform, moet ik een hoog houden. En ik moet natuurlijk de pijnpunten van mensen moet ik gaan drukken nu. Want mensen moeten dit kunnen gewoon onder het ogen zien. En alle christenen moeten dit nu zien. Want ik weet zeker dat heel veel christenen dit niet eens weten. En ze weten het niet omdat ze niet eens durven dit soort dingen te kijken. Want ze willen gewoon in een fucking bubble blijven. Dat is het hem. Dat is het mooiste van het hele verhaal. Helaas. Maar goed, dit is geen religieuze presentatie die probeert mensen te bekeren. Geen poging om één denominatie te demoniseren ten gunste van een ander. Dit is geen presentatie over atheïsme, ook niet over agnosticisme. Ja? Dus als je denkt dat dit het is, dat is het helemaal niet. Heel veel mensen die zeggen van ja, maar hou je religie. Mensen, ik ben een anarchist. Ja? Ik ben iemand die juist pleit om geen regering en geen religieuze structuur te hebben. En geen enkele structuur die de geest en de fysiek lichaam van de mens in slavernij houdt. En dat is wat allemaal dit soort dingen doen. Ze houden mensen beperkt en ze houden mensen in slavernij. Ja? Ik ben ook niet van de partij die denkt van laten we dan zeg maar de regering gebruiken voor onze eigen, de voordelen ervan pakken. Want je kan een probleem niet oplossen zolang zeg maar de structuur van slavernij nog bestaat. Ja? Dus de structuur moet echt weg, zodat de mensen daadwerkelijk niet alleen maar fysiek, maar ook geestelijk vrij kan zijn. Geest, als we praten over, geef een voorbeeld, als we praten over Roosterkruisers lering die afstamt uiteindelijk uit Egypte, geest en materie zijn één en hetzelfde. Ja? Dit is letterlijk een Roosterkruislering die uiteindelijk ook afstamt van de Egyptische lering. Geest en lichaam zijn hetzelfde. Dus als jij gebonden bent in slavernij fysiek, dan ben je ook gebonden geestelijk. Dus dat kan niet anders. Je moet maar gewoon vrij zijn. Als je geestelijk vrij wil zijn, dan moet je ook lichamelijk vrij zijn. Dus ik hoop dat dat een beetje duidelijk is. En er is ook een reden waarom ze zeggen dat geest en materie één en hetzelfde zijn. Er is een reden voor. Ja? Maar het is letterlijk zo ook. Want wat in de geest is ook in het vlees, wat ik noem dan, in de materie. Ja, het kan een beetje raar klinken, is omdat mensen niet geïnitieerd zijn, begrijpen ze dit soort dingen niet. Dat is wat het bedoelt met initiatie. Initiatie is, je moet bepaalde kennis, daarom is dit voor jou nog steeds occult. Want je moet bepaalde kennis hebben, zodat jij dan zeg maar begrijpt wat aan de hand is met jouzelf, rondom je heen en ook met jezelf. Dus daarbuiten, maar ook hier binnen. Ja?
Het vraagt kennis. En specifiek bepaalde kennis. Kennis van de dingen die je niet normaal gesproken krijgt op school. Dus ik zal natuurlijk wat mensen hun snaren knappen. Even, hoe noem je dat? Niet snaren knappen, maar wel boos maken. Ik zal een aantal mensen boos maken, maar het zij zo. Maar we moeten bepaalde inzichten daarbuiten brengen, zodat mensen stoppen met leven in een fucking bubbel. Dus laten we beginnen met de tijdlijn. Dat hebben we uitbundig en helemaal uitgespitst hier. Dit zijn de hoofdpunten in de Bijbel. En vandaag gaan we de laatste aspect van de gedetailleerde tijdlijn. Want ik heb 2 tijdlijnen. 1 algemeen en 1 is gedetailleerd. Ja, dus de algemene is deze. Ja, en de gedetailleerde die komt hierna. En volgende week krijg je de hele tijdlijn van hoofdlijn tot gedetailleerde krijg je van me. En ik hoop daardoor dat iedereen dan de hele Bijbel gewoon op die tijdlijn, je kan die tijdlijn gebruiken gewoon om de hele Bijbel uit te leggen aan iedereen. En ik denk dat dat best wel een unieke werk enigszins heb neergelegd naar de Bijbel toe. En ik hoop dat ik dan op deze manier ook jullie, even zo zeggen, ten dienste heb kunnen zijn, ook voor de christenen, om vraagstukken te beantwoorden die dan heel vaak occult zijn gehouden door de kerken ook. Oké? We zijn begonnen met de schepping, het scheppingsverhaal, het zondevloed en de toren van Babel. Dan zijn we gegaan naar het tijdperk van de aartsvaders, ja, Abraham, Isaac en Jacob. En ook de reis van Jozef. Dan hebben we gehad over de Exodus. Ja. Nou, volgende week ga ik al deze verhalen nog een keer kort samenvatten zelfs. Door de gedetailleerde tijdlijn. Dus voor nu gaan we gewoon er doorheen, want we hebben heel veel te bespreken. We hebben ook de Exodus besproken. Ja. Nog tot de dag van vandaag geen bewijs dat er miljoenen Israëlieten door de 40-jarige tocht waren. Er is geen pot en pan gevonden. Ja. Er is niks gevonden eigenlijk. Ja, in de woestijn die zogenaamd deze Israëlieten zijn. Er is niet eens 1 graf gevonden. Ja. Ik wil dit duidelijk maken. Ik wil het nu al bespreken, want ik wil het later doen, maar ik wil het nu al gewoon zeggen. Dat niet omdat, want ik krijg heel veel christenen ook die online komen en die gaan zeggen van ja, we hebben bewijs van de Bijbel. En dan komen ze met manuscripten. Er zijn in aflevering 2 heb ik jullie verteld over de manuscripten. En blijkbaar zijn ze van deze manuscripten, hebben ze dan heel veel manuscripten gevonden met archeologie, ja, weliswaar. Dus ze hebben het gevonden, bepaalde steden, et cetera. Dat bewijst alleen maar dat de tekst bestond duizenden jaren, mensen. Dat bewijst nog steeds niet dat de verhalen erin zit, dat klopt. Om die verhalen, zodat die kloppen, moet ik naar de plek naartoe gaan. En ik moet dan zeg maar archeologisch bewijs krijgen van potten en pannen. Ja? In Nazareth moet er een huisje zijn waar Jezus in zat. Er moet ergens iets zijn die verwijst naar deze Jezus. Er moet iets zijn die verwijst naar Salomo. Het moet iets zijn die verwijst naar hetgene wat in de Bijbel staat. In het Oude Testament en het Nieuwe Testament. Dus een stukje papier vinden die dan zeg maar praat. Dat zegt maar alleen maar dat die mensen wellicht dommer of net zo dom waren als nu. En dat er niks is veranderd, want nog steeds geloven we in die bullshit. Dat is het enige wat hij mij vertelt. Dus dan komen die christenen en dan zeggen ze van ja, we hebben dit gevonden, dit stukje papiertje. Ja, van 1000 jaar geleden hebben we die gevonden. Ja, en toen hebben ze hierin geloofd. Dus wij kunnen nu ook geloven. Dus we moeten net zo dom blijven als die fucking 2000 jaar mensen daar. Niet vergeten, toen Rome aan de macht was er een oorlog tegen de oude wijsheden. De oude wijsheid. En ze hebben al deze leerlingen hebben ze gewoon eruit vermoord eigenlijk.
Dat is het verhaal van die hele film heb ik toegevoegd aan al deze afleveringen. Ja, dat is het hele verhaal van Agora. Van Hypatia. Dat was de laatste gnostic. Ja, ze hebben haar gewoon vervuild. En dit maakt me gewoon, als dit jou niet boos maakt, dan weet ik niet wat je boos moet maken, man. Dit heeft te maken met jouw leven, heeft te maken met je vrijheid, heeft te maken met jouw kinderen. Alleen maar mensen die geen liefde hebben voor zichzelf, liefde voor hun kinderen en liefde voor hun naasten, die leven en denken van, well, ik heb eten vandaag en dan zien we wel hoe het gaat morgen. En fuck de rest. Dan ben je gewoon bitter en gewoon een kwaadaardig persoon. Gewoon. Je bent geen goed mens. En klaar. Maar we hebben die Exodus gesproken. Over de zogenaamde vlucht van de Israëlieten uit Farao. Maar de Hyksos verhaal. Wat ik dan noem de Hyksos theorie. Want het punt is dat de Manetho, dat is dan zeg maar was een Egyptische priester. Ja, die heeft in zijn werk gesproken over Egypte. En hij heeft het gehad over een stam, ja, die hun noemen Haku Hesut. En ik heb het al een keertje erover gehad. Maar ik herhaal het nu eventjes. En die hebben, laat me het even zo zeggen, die hebben een ander verhaal over deze Israëlieten. Ja, en natuurlijk Josephus, dat is natuurlijk een Joodse historicus, dus hij schrijft de historie. En mensen die de historie schrijven, die behoren de waarheid te schrijven. Maar we kunnen niet altijd garanderen dat ze dat doen. Dus vooral als ze dan zeg maar uit dezelfde fucking groep komen, die dit verhaal al hebben verspreid als een fucking virus. Ja? En dan vooral als je dan gaat kijken dat in het Oude Testament al deze dingen, die waren politiek gedreven. Laten we niet beginnen, man. Echt serieus. Er is gewoon, en de Josephus heeft dan eigenlijk tegenin geschreven weer. Jaren later. Dus in principe Josephus en Manetho kennen elkaar niet. Dus de Exodus hebben we besproken en de verovering en de vestiging van de. En dan laatst heb ik gewoon een christen gehoord op televisie. En die heeft gewoon gezegd, ja, de Filistijnen die waren de slechteriken. Really. Really. Dus mensen komen bij plek veroveren. Like letterlijk. En ik ben de slechterik. Omdat Yahweh het zegt. Really. Ik begrijp het niet, mensen. Ik word hier echt scheidsziek van. En het wordt nu tijd dat we onze ogen openen. Dat deze instituten gewoon niet goed zijn voor ons. Ook niet het politiek dat men zo goed in gelooft. Want het is ook een secte. Die nota bene de religie heeft geholpen op te zetten. Vestiging en verovering is een ander woord voor diefstal, mensen. Ja, en ik begrijp het. Alle Joden kunnen mij gewoon een fucking brief sturen. Kan me niks schelen, want het heeft niks te maken met het groep mensen. Het heeft te maken met stelen. En stelen het heeft te maken met waarheid. En ik sta voor waarheid. Ik sta niet voor een groep mensen. Niet omdat er een bepaalde groep mensen iets, en waar ik lief heb, iets verkeerd hebben gedaan, betekent dat ik gewoon mijn mond moet dicht houden. Dat gaan we niet doen. Als Nederland, waar ik lief heb, fout doet, ja, dan hoor je me gewoon lullen erover. Want het is ook mijn land. En ik wil gewoon dat we goed gaan. Als land. En ik hou van Israëlieten, want ik heb Israëlitische vrienden. Wat de fuck denken jullie nou? Dat jullie een e-mail sturen dat ik antisemitisch ben? Kan je net zo goed mij gewoon zeggen van ja, ik ben racist. Tegen wie? Tegen mijn eigen fucking ras?
Alleen maar sukkels zijn racisten van hun eigen fucking ras. Dus veroveren is immoreel, mensen. En dan heb ik dan het Verenigd Koninkrijk besproken. Ja, natuurlijk. Dat is juist de secte. Dat is een secte. Dus, zegt van ja, wat wij in geloven, dat is wat wij, wat jij moet in geloven. Want als jij het niet doet, dan vermoorden we je. Dan halen we jouw godsdienst weg. Dat is juist een secte. En dan heb je dezelfde gedrag met politieke instituten. Ja? Je moet in ons als regering geloven. Je moet in het concept politiek geloven. En als je dat niet doet, dan vernietigen we je. Ja, als je niet een slaaf bent van ons, dan mag je niet leven. Dat is het gewoon wat ze zeggen. Dat is exact, Anna, dat is exact de definitie van een fucking secte. Nu begrijp je het. En ik hoop dat die vraag van secte ook meteen beantwoord wordt. Dit is een secte. Jezus Christus, man. Dus we hebben ook gesproken over de verdeelde koninkrijk, de Babylonische ballingschap, de terugkeer van de Tweede Tempel, de Hellenistische invloed. Daar zijn we vorige week verder mee gegaan. En de tijdperk van Jezus, dus de evangeliërs. Ja, waar we over de Jonas de Doper, Herodes en de discipelen hebben gesproken. Ja. En waar de Romeinse periode is begonnen. Nou, daar zijn we gebleven en we gaan vandaag de laatste bolletje bespreken. Vandaag en volgende week gaat het over de laatste bolletje. De laatste, de paarse. Dat is dan zeg maar de periode van de vroege kerk. En de periode waar wij eigenlijk vandaan komen. Als ik je dat heel simpel mag zeggen. Dus we gaan de brieven van Paulus bekijken en algemene brieven. En volgende week gaan we openbaringen. Ja? Dus dit zijn de 5 koninkrijken. En waar wij dan aan het einde Romeinen, waar ik dan Romeinen 2 noem. Omdat de Romeinse koninkrijk is gesplitst. Of de Romeinse imperium. Het is een imperium eigenlijk geworden. Want het was onder de dictatorschap van een keizer. Dus het is niet een koning die gekozen, die door de bloedlijnen zeg maar aan de macht komt, maar het is een soort van verbasterde democratie of whatever the fuck dit is dat noemen. Ja, het slaat gewoon nergens op. Het is gewoon precies hetzelfde wat we nu ook gewoon hebben. Het is alleen maar een verkapte versie wat we nu hebben. Mensen willen dat gewoon niet inzien gewoon. We zijn gewoon zo verblind gewoon met het concept van democratie dat we zogenaamd, ik weet het niet, iets te zeggen hebben überhaupt. Maar als we iets te zeggen hebben, waarom stoppen ze dan niet met de oorlogen dan? Als je democratie zo waardevol is, waarom fucking gaan we nog steeds op oorlog met andere plekken? De enige manier waar je dan kan zeggen van, oh, wel, laat me het zo zeggen. Waarom hebben we nog steeds oorlogen? Als dit zo'n geweldige structuur van samen omgaan. Samen omgaan met elkaar. Als dit zo geweldig is. Waarom hebben we nog steeds oorlogen? Niemand kan dat antwoorden. Iedereen blijft stil. Maar niemand doet ook niks aan. In de Nederlandse omgeving, ik ken letterlijk 70 mensen die dit boodschap naar buiten brengt. 70 die dit boodschap van natuurwetten naar buiten brengt. En die van dit boodschap van anarchie naar buiten brengt. Ik zie heel veel mensen heel veel dingen lullen. Heel veel dingen lullen. Over heel veel dingen. Maar onze absolute vrijheid lullen ze niet over, want ze twijfelen eraan, hoe gaan we met elkaar omgaan? Wel, beter dan wat we nu aan het doen zijn. Wat dacht je daarvan? Ik wil heel snel over dit tijdlijn gaan, mensen. En ik ga ook niet de oranje stukjes ga ik niet bespreken, want die hebben we in seizoen 2 al besproken. Nu zitten we in de Romeinse tijd. In aflevering 2 heb ik gesproken over
hoe wij onze Bijbel hebben gekregen vanuit Rome, uiteindelijk. Ja. En vandaag gaan we meer bespreken over de Bijbel tussen die tijdlijn. Dus ik heb de witte, watgene het wit is daar, is Bijbels. En degene wat, wel niet helemaal, want Antiochus en 1 en 2 Maccabeus is ook Bijbels. Maar de meeste goud, oranje, gelig kleur dat je daar ziet, is eigenlijk geschiedenis. Die wordt niet 1, 2, 3 in de Bijbel besproken, maar de witte gedeelte wordt in de Bijbel gesproken. En ik heb het ertussen gezet. Zodat je dan zeg maar de Bijbel en de historie die ze dan daar buiten vertellen, in één tijdlijn kan zien en begrijpen. Ja? Dus dan begrijp je ook een beetje wat allemaal gaande is. Maar goed, in ieder geval, helemaal boven daar, het eerste witte daar, is dat na 1 en 2 Maccabeeën, dat is het Griekse tijdperk, is de Hasmonese dynastie begonnen. Heb ik vorige week erover gehad. Ja, en dat is een vorm van Joodse zelfregering. Het was een soort koninkrijk, van priester-koningschap. Ja, en daaruit komen de opkomst. Dus in die periode was de opkomst ook van de Fariseeën, de Sadduceeën en de Essenen. Ja. En de Essenen, de Fariseërs, die waren, en dit is wel ook belangrijk voor wat ik nu vandaag ga bespreken. Ja. De Fariseërs waren meer, hieruit is dan zeg maar, de rabbijnse jodendom eruit gekomen. Die zijn wat meer van de orale wetten en van de geschreven wetten. De Sadduceeën, die zijn meer van je kan zeggen alleen maar van de geschreven wetten. Niet van de orale traditie. Ja? Hen hebben ook een andere kijk op politiek. Ze waren ook heel vaak corrupt en ze waren ook heel vaak met... Ze houden zich bezig met de geschreven wetten meer. En ook dat ook niet alleen maar de Mozeswetten, maar ook gewoon de politieke wetten. Dus ze waren een beetje meer van de politieke partij ook. Dus dan, maar de Fariseërs die waren echt Joden die de religie Jodendom meer, zeg maar, meer waarderen, zeg maar. De Sadduceeën die zijn er eigenlijk bijna niet meer. De Fariseërs die zijn nu de huidige rabbijnse Jodendom geworden. Dus eigenlijk kan je zelf zeggen dat de Jodendom die nu bestaat, die komt uit de Fariseeën en de Essenen ook. De Essenen zijn meer wel mysticus. Dus Jezus zelf zegt dat Jezus zelf een Esseen was. En ook geleerd werd onder deze mensen. Maar die waren mysticus en dus ook occultisten. Dat is de reden waarom ik ze occultisten noem. Ja? Ja, want Jezus deed praktijken die misschien de yogi deed in het oosten. Ook al de christenen die zullen maar vermoorden voor dit. Ja? Dat Jezus helemaal niet een yogi was. Helemaal niet. Er zijn heel veel theorieën erover. Ik heb niet gezegd dat Jezus naar India is gegaan. Ik heb alleen maar gezegd dat Jezus diezelfde praktijken die de Indische mensen ook uit Egypte hebben gekregen, ja, die praktijken deed hij dat ook. Want Jezus in wat ze dan noemen de silent years, de periode dat we niet weten wat de fuck gebeurd is met die gast, ja, dat hij is naar Egypte gegaan. Ja, en hij is in Egypte zijn leringen gaan volgen. Uit Egypte. Dus, en het staat in de teksten ook. Dus als we die verhalen moeten geloven, die gast is naar Egypte gegaan. Waarom is hij niet naar fucking Jeruzalem gegaan? En naar de tempel gegaan? Or whatever the fuck de Joden zeg maar hadden om hun leringen. Jezus was een Jood, hè? Zo, waarom ga je naar die mensen die jou hebben zogenaamd onderdrukt al die tijd? Tot slaaf hebben gemaakt al die tijd. Om kennis te halen dan. Waarom doe je dat? Omdat die verhalen bullshit zijn, daarom. Daarom is het er. Die dingen zijn niet letterlijk gebeurd, mensen.
Maar goed, grote kans dat de Hasmonese dynastie wel bestond. Ja, want ze hebben wel bepaalde dingen gekregen, archeologische bewijzen gekregen van die opstand tenminste. Ja, dus er was een soort van oorlog daar. Maar ze hebben nog geen, wat Antiochus heeft gedaan, zogenaamd, volgens die teksten van 1 en 2 Maccabeeën, hebben ze niet gevonden hoor. Ze hebben geen Zeus kunnen vinden in de fucking tempel. En niks daarvan. Ze hebben wel brieven gevonden dat bepaalde wetten en bepaalde bevelen werden gegeven in die periode. Dat iedereen, zeg maar, bepaalde de Zeus en de Griekse goden moet gaan aanbidden en zo. Dus ik begrijp het ook wel. Maar zeg nog steeds niet dat alles wat daarin zit, dat is wat ik probeer uit te leggen. Niet alles wat je leest in de fucking Bijbel is gebeurd. En dit is ook de mindfuck, want ze mengen dingen die echt gebeurd zijn met dingen die fictief zijn. En dit is een werk van Joden voor Joden. En vandaag ga ik spreken over de Paulus, die een Jood is, again, en die dan zeg maar bepaalde boeken, wat wij dan boeken noemen, we noemen dan brieven, epistels, heeft geschreven voor niet-Joden. Waar hij ook door de Jodengemeenschap schuin gekeken werd. Maar ik denk dat Paulus een agenda had. Hij had een agenda. En dan ga ik je die patroon laten zien. En hopelijk zie je het met mij. En dan kan je het ook die patroon zien dat hij een agenda had. Want hij was een fucking Jood. Die een Joodse geloofssysteem, instituut aan het stichten was. En nogmaals, dit is geen antisemitisme. Maar dit is gewoon wat de fuck we hebben voor ons. We mogen niet erover praten. Want als we erover praten is het antisemitisme. Ja, dan doen we die mensen pijn. Maar dan moet je die fucking ding niet doen. Dus dit is ook een mindfuck. We doen onze dingen in het donker. En we maken de mensheid kapot op deze manier. Maar we mogen niet erover praten. Hetzelfde als je dan zeg maar, mensen zeggen van we mogen niet over politiek praten. We mogen niet over religie praten. We mogen niet over geld praten. Want politiek, geloof en geld zijn de slavenstructuren. Daarom mag je niet erover praten. Want als je erover praat, wie weet, worden mensen slimmer en dan stoppen ze ermee en dan word je vrij. Wie weet. Daarom mag je niet erover praten. Daarom alles wat je praat over Israël en Jodendom is allemaal antisemitisme. Hoezo dan? Dan moet je stoppen dan gewoon deze fucking geschiedenis te schrijven of zo. Die iedereen zeg maar naar de fucking moeren brengen. Stop er nou gewoon daarmee. Ja, ik walg van dit bullshit. Want nu zitten wij allemaal in een fucking pinari. Omdat wij een of andere Joden God aan het aanbidden zijn. Like letterlijk zeg maar Mozes, wanneer hij dan zeg maar op de berg Sinai zeg maar de 10 geboden heeft gekregen. Dan zegt hij van ik ben je God. Ja. En er is niemand anders. Ik ben ditjes en ik ben datjes. En ze hebben het vertaald. Ik ben langzaam. Ik ben iemand die langzaam boos wordt. Vrij vertaald. Ja? In het Hebreeuws, weet je hoe het leest? Het leest. Ik ben lang van neus. Even serieus. En niemand ziet dit shit. Niemand kan het begrijpen. Ik heb het nu gezegd en dan volgens zelf de Jood die dit ziet, begrijpt het niet. Als de God die je aanbidt zegt tegen jou, ik ben lang van neus. Door de hele fucking tijd heen, ik heb zelfs 2 episoden eerder, 3 episoden eerder, mensen begrijpen wel dat de Joden een grote neus hebben, hè? En dat die Arabieren. En dan als zogenaamd God tegen jou zegt van ja, ik ben lang van neus, ik ben je God. Hetzelfde als de Chinese God zegt van en ik heb kleine fucking ogen. En dit is wat wij mee zitten de hele fucking tijd. Iedereen mag geloven wat hij fuck wil. Zolang we moreel zijn.
Dat is het probleem. Op het moment dat moraliteit, zeg maar, de grenzen van moraliteit gewoon eroverheen gedrukt worden en gewoon mensen gaan gewoon er doorheen. Er is gewoon geen grens. We gaan gewoon doen wat de fuck we willen. We gaan mensen doodmaken daar, omdat God het zegt. En we gaan mensen stelen, omdat God het zegt. En God heeft deze slavenstructuren voor ons gezet, want we zijn de uitverkorenen. Dit is waar het probleem start. In ieder geval, vorige week had ik op over Herodes de Grote. Die is een marionetkoning. Die herbouwde de tempel. Want hij wou een beetje de Joden te vriend houden. Hij had ook natuurlijk Joodse vrienden. En dan praat je over eigenlijk Augustus, de eerste keizer. Het is wel heel belangrijk om dit te begrijpen. Want Jezus is geboren onder Augustus, de keizer. Augustus die later Octavian is geworden. Wacht 2 minutes. Niet Octavian, Octavianus. Ja? Octavianus is Augustus geworden. Ja? Ik zeg de Engelse termen elke keer. Soms vergeet ik dat het de Engelse naam is. Het is niet Octavian, het is Octavianus. Ja? En hij is dan later Augustus geworden. Dat is waar we onze maand ook naar Augustus hebben genoemd. Ja? Dus die was keizer toen de tijd. Toen zeg maar de Herodes zijn zonen, dus Herodes Antipas en Philippus regeerden in Galilea, in het noordelijk gedeelte. Philippus, die regeerde daar in het noordelijk gedeelte. Maar Herodes Antipas, die is belangrijk, want die is het verhaal van Jezus natuurlijk. Wanneer je dan zeg maar de evangeliën leest, dan is Herodes Antipas degene aan de macht. Hij doodde Johannes de Doper. Maar goed, Augustus was dan toen aan de macht, toen Jezus geboren was, dat is dan zeg maar het jaar 0. Daar zie je dan zeg maar het kindje Jezus daar. 0 jaar na Christus, kan ik zeggen. Christus is geboren. Vanaf toen Christus is geboren is de kalender herstart eigenlijk. Er zijn verschillende kalenders. Ik bedoel, mensen weten dit al. Ja? En de Gregoriaanse kalenders die we hebben, die is begonnen toen de zogenaamde geboorte van Christus. Ja? Toen die vastgelegd werd door Rome, in ieder geval. En de gelovigen. Ja? Maar uiteindelijk de ministerie en de bediening van Jezus en de onthoofding van Johannes de Doper en de kruising van Jezus onder Pontius Pilatus, die gebeurde onder Tiberius. Ja? Tiberius die was dan toen keizer. En dan en toen onder Tiberius had je dan de gouverneurs Pontius Pilatus. Ja? En dan had je dan de gouverneur ook Felix Festus. En die heeft dan Paulus berecht, die we vandaag erover gaan hebben. Ja? En toen begon dan, zeg maar, na 30 jaar na Christus begon de evangelische periode. Met Jezus' bediening, daar hebben we ook een klein beetje over gehad net. En de kruising en de doping. Die is na 30, dus 30 jaar na Christus. Ik zou zelfs zeggen 33 na Christus, want Christus is doodgegaan. Christus had 33 jaar toen hij gekruisigd werd. Maar ja, zijn bediening begon toen hij 30 was. Ja? En die 33 is heel belangrijk, want je hebt ook 33e graad vrijmetselaar. Dat is ook een hele symbolisch getal, 33. Ja? En wat ik eigenlijk wil gewoon zeggen, om te zeggen hoor, want dit is echt best wel grappig. Ik heb gehoord ook om zeg maar de raketten, om letterlijk naar de heelal te gaan, naar de heelal te vliegen. En om de barrière van de aarde of de zwarte kracht van de aarde te winnen, zeg maar, moet je 33 keer de geluidssnelheid bereiken. En dat is ook wat je ziet, ook al deze rijke elite, die bijna allemaal, kan ik bijna zeggen, 99% die zitten in een orde. Ja? Die zijn continu bezig met
te weggaan naar in de heelal. Het is gewoon iets dat ik me toevallig, het kwam gewoon tot mij. Ja? Ze zijn gewoon nu bezig met Elon Musk en NASA. Ik bedoel, de hele structuur van de Amerika is gevestigd op het feit dat ze dan zeg maar geld innen van het volk. En dan gaan ze dan zeg maar ruimtetechnieken gaan ze investeren, zodat ze dan naar buiten kunnen gaan. Ja? Er is iets dat wij niet weten. Occult wordt gehouden natuurlijk. Maar ik heb begrepen dat je dan 33 keer de geluidssnelheid moet hebben om die raketten moeten dat bereiken, om helemaal naar de heelal te gaan. Ja? Dus, en na de evangelieperiode, dat betekent dat de kruising van Jezus is gebeurd, praat je over handelingen. En dan krijg je dan de vroegere kerk, waar we vandaag gaan over hebben. Is de laatste witte stip, witte lijn daar. Ja? Niet de gouden, oranje, gelige, maar de witte. Ja, dan zie je daar vroege kerk. En waarvan we al hebben over gehad over Pinksteren, waar de zogenaamde Heilige Geest naar beneden is gekomen. We gaan vandaag praten over Paulus, de vervolging van Paulus en de bekering van Paulus. Ja? De concilie van Jeruzalem heeft plaatsgevonden dan in die periode. We praten over Nero's verwoesting, Nero, de keizer Nero. En de martelschap van Petrus en Paulus. En dan hebben we natuurlijk de tempelverwoesting en ook vervolging van de christenen en groei. Ja? Die is tot 313, zeg maar, na Christus heeft dat plaatsgevonden. En dan heb je dan natuurlijk de val van Rome. En dan heb je natuurlijk praat je over Karel de Grote, wat meer betrekking heeft in het Westen met onze geschiedenis, Nederlandse geschiedenis en uiteindelijk bij uitstek ook Curaçao en de eilanden. Ja? Dus volgende week gaan we dit hele tijdlijn helemaal vanaf het begin, dus de gedetailleerde tijdlijn vanaf het begin tot het einde. En er is zelfs een stukje hierna, waar je dan natuurlijk de Koninkrijk van Nederland gaat krijgen, maar die heb ik niet, want die is niet relevant. Ja? Mensen, de verbonden. In de teksten, als je de Bijbel leest, dit zijn de verbonden, want dit is iets dat de christenen, en zelfs, ik heb de Joden nooit erover horen praten in het publiek. Waarschijnlijk doen ze het wel intern in hun eigen bijeenkomsten. Maar dit zijn de verbonden dat de Yahweh God heeft gesloten met de Joden, ja? Met Israël en met Abraham. Dat zijn deze drie dingen. Ja? En dat de Messias uit David moest komen. Nou, je moet begrijpen, tot het Oude Testament, dit hele Messias verhaal, die zei niks aan de niet-Joden. Alleen maar Joden, ja, dit moet je echt begrijpen, alleen maar Joden, die waren eigenlijk bezorgd over dit Messias verhaal. Ja, de Messias zal komen, want hun waren onderdrukt. Volgens hun geschiedenis die hun hebben geschreven, waren ze onderdrukt. Ja, en er moet een Messias komen die hun uit die onderdrukking zou redden. Oké? Dat is, dus tot dit punt, de niet-Joden, die waren hiermee niet bezig hoor. Dat was echt niet hun zorg. Het is geen zorg van niemand geweest. Ja, christendom was er niet eens. Dus mensen die waren niet sommige mensen kenden die fucking Joden niet eens. Ja? Dus dit hele verhaal van belofte van Messias uit de David, hoe noem je dat, familie en verbond met Israël, dat was voor de niet-Jood niet relevant. Het is alleen maar voor de Joden relevant. Ja? Het is hun ideeën, het is hun religie, hun geloof. Het is niet hun feit, het is hun geloof. Het is hierop baseerden ze dan zeg maar hun gedachtegangen, wat ze doen in het dagelijks leven. Dat was op basis van deze drie dingen. Oké? Daarvoor, voor de christendom, niemand die ernaar kraait, zeg maar. Nou, voordat ik dan ga starten met die boeken, ja, die boeken die zijn natuurlijk, de brieven van het Nieuw Testament zijn
eigenlijk niet alleen maar pastorale instructies, maar ze zijn symbolische sleutels eigenlijk tot transformatie. Maar er is een punt die ik wel duidelijk wil maken hier. Ja? Dus ik heb hier een esoterische inzicht gezet in allemaal. Ja? Dus de brieven zijn initiaties eigenlijk. Dus ze geven jou inzicht in de spirituele en de materie. En de begrip daarvan, die kan heel anders zijn dan normale mensen. Ja, hoi, goedendag. Ik heb een vraag van de... Heeft Tartaria te maken met de christenen? Heel eerlijk, Ger, ik ben niet eens geverst in dat. Maar je hebt wel een hele goede vraag gesteld. Ik zal even daarnaar kijken voor je. Maar ik ben daar niet in goed geverst. Dus ik durf niet te veel over te zeggen. Heel eerlijk gezegd. Oké? Dus ik ben je dat schuldig. Ik ben je die antwoord schuldig. Ja? Ik heb daar niet mezelf in verdiept. Maar ik ga dat wel even doen. En kijken wat ik voor je kan vinden. Oké. Dus ik was eigenlijk aan die brieven. Dit zijn initiatiebrieven. Dus, maar, en het is ook een innerlijke inwijding. Dus ze spreken tot het psyche. Ze spreken tot het psyche. En hoe je moet denken. Ze zeggen hoe je moet denken. Hoe je moet voelen. Wat je moet willen. Hoe je je leven moet leiden. Ja? Dat zijn die boeken eigenlijk. Dat is het eigenlijk. En het zijn geschreven voor niet-Joden. Dat is ook iets dat je moet begrijpen. Dus een Jood, die schrijft nu, die maakt nu het is een campagne voor niet-Joden om ze bij de Joden gedachtegoed te brengen. Daarvoor was Paulus die brieven aan het schrijven. Want hiervoor was de Messia niet bekend. Er was geen fucking Messia voor iemand die in Zeus gelooft. Begrijpen jullie dat? Dit is wat ik probeer uit te leggen. Dus dat betekent, wanneer Paulus komt, hij heeft dat een instituut opgezet eigenlijk, die wij tot de dag van vandaag de kerk noemen. En die instituut, die heeft dan geholpen, zodat de mensheid in zijn geheel deze Joden gedachtegoed aanneemt en omarmt. Zonder de Joodse rituelen te volgen. Want daar wordt Paulus heel erg op geattendeerd door zijn Joodse en Arabische collega's. De rabbijnen die dan de collega waren van Paulus. Ja? Dus dit is niet onze gedachtegoed. Dit is van een andere groep die op ons gelegd is. En zoals dit zegt, en dit is waar. Het woord is levend en krachtig. En scherper dan tweesnijdend zwaard. Dus woorden en stem, ze dragen de kracht in zich om te helen en om te verwoesten. Dus als jij gewoon gelooft puur wat de fuck in zit, die kan je dan gewoon verwoesten. En dit is wat het allemaal is ook, want het is gebaseerd op immoraliteit. Daarom kan het woord kan niet helen. Daarom zijn heel veel groeperingen gedupeerd. Slavernij die is meer actief dan ooit. Dit is allemaal door dit bullshit. Goedenavond, Mayra. Maar laten we gewoon eventjes starten met de vroegere kerk. Dat is dan een periode tussen handeling, die we vorige week hebben gehad, en openbaring, die we volgende week gaan erover hebben. Ja, dus het was een tijd van explosieve groei in ieder geval, en theologische vorming. Want dat is, die figuur Paulus heeft dit gedaan. Die heeft dan, zeg maar, ons de theologie gegeven die we nu hebben. En ik vind het niet de meest zuivere theologie. En ik ga je laten zien waarom. Dus de Romeinen, laten we even beginnen met het eerste boek. Samenvatting. Die Romeinen die is natuurlijk heel simpel. De boeken zijn genoemd aan de publiek waar ze dan, zeg maar,
de publiek waarvoor ze geschreven zijn. Dus obviously, Romeinen zijn geschreven door Romeinen. Zelfs als je nu Paulus een boek schrijft en die noemt het de Nederlanden. Dat is voor de Nederlanders bedoeld. Snap je? Zo moet je het zien. Het is niet zo moeilijk. Ja? Dus de christenen in Rome, ja, of de zogenaamde volgelingen van Jezus in Rome, ja, die hij heeft gemaakt. Want hij is degene die ging reizen. Hij ging reizen om dit gedachtegoed te beginnen ik zeg zelf, deze virus te beginnen te verspreiden. Ja? En ik ga ook niet hier staan en zeggen van dat alles wat in die boeken slecht zijn. We komen eraan, komt goed. Maar het is zijn gedachtegoed die hij heeft verspreid door te schrijven. Het is hetzelfde als u nu een gedachtegoed verspreidt door middel van social media. Oké? Toen de tijd hadden ze geen social media, ze hadden schrijven. En niet iedereen kon schrijven ook. Je moet rijk zijn om te schrijven. Om te leren schrijven en lezen. Ja, de Romeinen gaat over redding door geloof. Geloof, niet door je werk, maar gewoon geloven dat deze ene figuur jou komt redden. Ja, daar gaat het boek over de Romeinen. En dan niet door de wet. Niet door de wet. En ik zeg niet de wet van Mozes bedoelt hij. Ja, en natuurlijk ook de wet van de Romeinen. Want hij wou ze niet hebben daar. Hij wou ze hebben bij hem. Bij zijn quote-unquote kerk die dan hij uiteindelijk aan Christus heeft toegegeven, de Messias. Zogenaamd. Ja, hij wou niet dat de volgelingen gingen de wet van Rome volgen. Niet helemaal. Ja, hij was strategisch bezig ook. Ga ik zo direct laten zien. Ja, maar het gaat over redding door geloof. Dus geloof in mij. Geloof in mijn boodschap. Die ik jou nu aan het vertellen ben over de Messias. Die een figuur is uit het Jodendom gedachtegoed. Ja, geloof hierin, zodat je gered wordt. Zie je de toon en de setting van dit verhaal? Ik hoop dat mensen dit kunnen zien, man. En dan toen heb je over de Corinthiërs. Gaat over de gemeente in Corinthië. Ja, daar praten ze, de 1 Corinthiër praat over correctie van verdeeldheid en morele misstappen. Dus hij praat een beetje over moraliteit daar vanuit het optiek van de Joden, vanuit de optiek van de Joodse lering. Ja? Ik heb zoiets van, als je moraliteit wil leren, begin maar jouw fucking God te vertellen om stoppen met andere landen en andere mensen te vermoorden. Dat moet je beginnen. Ja, maar Glenn, het was mijn voorouders. Wel, nog steeds doet jouw ouders en jezelf, ben je nog steeds dat aan het ondersteunen. En de weg om vrede te krijgen is om het terug te draaien. Als je iets hebt gestolen, als je voorouders hebt gestolen, voorouders hebt gestolen, maakt niet uit. Je moet gewoon teruggeven en dat wil mensen niet horen natuurlijk. Ja, omdat je de televisie 2000 jaar geleden hebt gestolen, dat betekent 2000 jaar later, door tijd, is het poef, verdwenen. Het is niet meer mijn schuld, dus nu heb ik recht op de tv. Dit is het probleem. En 2 Corinthiërs praat praat ook tegen de gemeente in Corinthië, maar dit is Paulus die verdedigt zijn bediening in Leiden. Zeg maar, zijn bediening en Leiden. Dus dan praat hij over, ja, we moeten gaan lijden en allemaal bullshit. Ja, we moeten lijden en sukkels zijn. Dat is wat hij zegt. We moeten het allemaal accepteren. Dit is waarom mensen zo passief zijn ook. Door deze fucking brieven. En dan praat je over Galaten. Die praat over de gemeente in Galatië. En dan praat je over vrijheid in Christus. Niet fysieke vrijheid. Een innerlijke vrijheid, Glenn. Een innerlijke vrijheid. Nou, ik voel me niet innerlijk vrij, hoor. Als ik niet gewoon rustig kan bewegen zonder dat er een fucking militair of politie mijn ass schiet. Hoezo vrij? Vrijheid in Christus. Fuck you met je vrijheid in Christus. En dan praat je over Efeziërs. Het is een gemeente in Efezië.
En dan praat hij over eenheid. Daarin praat hij dan voornamelijk over eenheid in het boeken van Efeziërs. Eenheid in Christus vooral. Ja, als we allemaal geloven in dit figuur, Joodse figuur Christus, Messias Nagid. Als we allemaal daarin geloven, dan zijn we broers. Ja, nou, ik weet het niet hoor. Moet ik broer zijn in je immorele daden, ja. Daarom ondersteunen heel veel christenen Israël. In die oorlog tegen. Maar ze begrijpen niet, want in hun oren hebben de pastoren. Dit is de werk van Paulus geweest. Want in de oren wordt het gefluisterd dat de Messias, ja, de tempel daar in Jeruzalem moet gaan zitten. Hij moet daar gaan zitten. Dat betekent dat de tempel moet er zijn. Volgende week gaan we praten over openbaring. Dat betekent de tempel moet er zijn. De derde tempel, waar ze nu al bezig mee zijn. Ja, zodat de Messias daar kan zitten. Dus Israël moet, zeg maar, wat ze nu Israël noemen, moet van de Israëlieten zijn. En moet van de Joden zijn. Want anders kan de Messias niet daar gaan zitten. Daarom ondersteunen de christenen nog steeds deze bullshit. Over een fictieve fucking figuur. Onze hele leven waren de fucking moeren. En wij ondersteunen het allemaal. Filippenzen, de gemeente in Filippi. En dan praten ze ook weer over vreugde en lijden. Dus we zeggen, je bent een slaaf, maar je moet toch nog steeds blij zijn. Wees blij, Glenn, wees blij. Je lijdt, wees blij. Wees nederig. Accepteer dat allemaal, die bullshit. Want dan ben je een goed mens. Wel, je bent een slecht mens als je het accepteert. Een slecht mens. Want dat betekent gewoon dat je gewoon een lafaard bent, die niet eens zijn mond durft te trekken en zeggen van we accepteren dit niet. We gaan niet meer moorden, we gaan niet meer stelen. Waarom zeg je dat niet? En gedraag je eraan, niet alleen maar zeggen, je doet het ook. En je ondersteunt geen stelen van een ander. Je draagt niet bij aan de fiscus. Fuck them. Want ze gaan jouw geld gebruiken om mensen te vermoorden. Dan ben jij gewoon deel ervan, hoor. En dan noemen ze vrije mensen in de rechtbank pseudo-juridisch. Jullie zijn pseudo-juridisch. Met je gemaakte jurisdictie die letterlijk betekent van de woorden van de regering genereren ze gewoon wetten. Wet is niet iets van mensen. Wetten zijn iets van boven mensen. Ja, nou, dat is inderdaad een deel van de agenda natuurlijk. Dat is de perfecte. Dus dat is de. Oké. Ger, geef me 2 seconden. En ik ga in dit verhaal die je nu zeg maar naar voren brengt. Als je mij 2 seconden geeft, dan wordt het helemaal een aha voor je. Geef me 2 seconden. Want dit verhaal, daar wil ik ook aan komen uiteindelijk. De Colossi, de gemeente in Colossi, de Colossense, dat is de boeken van Colossense volheid. Ze praten over de volheid van Christus tegenover valse leer. Ik vind de boeken zelf valse leer, maar dat is ook de mindfuck van deze boeken. En dan heb je natuurlijk de Thessalonicense. Dat is dan zeg maar een soort bemoediging en ze bemoedigen de mensen en voorbereiden de mensen voor de komst van de Christus. Dus ja, je moet geduld hebben, Christus gaat komen. Dat is precies wat ze nu ook aan het prediken zijn. Ja, je moet rusten, Christus gaat komen en die kan al deze dingen oplossen. En terwijl kwaad, zeg maar, hoge tij viert. Kwaad, die gaat gewoon lekker zijn gang. Maar we gaan geduld hebben, mensen. Thessalonicense brieven. Lees de Thessalonicense brieven, mensen. Lees de pastoren.
Ja, we moeten voorbereid zijn voor Christus. We moeten moedig zijn en we moeten doorstaan het lijden. Ja, we gaan wel lijden. Ja, als Filipijnen, dan quoteren ze Filipijnen, of zeg maar Filipijnsen. Ja, we moeten lijden, we moeten vreugde hebben in lijden. Dat is wat Filipijnen zegt. En dan Christus komt. Christus komt in Thessalonicenzen. Dat is hoe ze dan spelen met die fucking boek. En ze pakken gewoon hetgene wat ze nodig hebben, zodat jij gewoon fucking slaaf kan blijven. Dat is wat ze doen. 2 Thessalonicenzen, correctie over verwarring omtrent de wederkomst van Christus. Dus blijkbaar corrigeert hij ze. Ja, Christus komt niet nu. Natuurlijk niet. Want Christus gaat nooit komen. Als je gelooft dat Christus gaat komen om ons te helpen, je bent een lul. Een idioot. En gewoon iemand die niet een gevaar voor de maatschappij gewoon. En dan mensen denken dat ik fucking gevaar ben van de maatschappij. Jullie zijn gevaar van de maatschappij. Want jullie ondersteunen oorlogen. Ik ondersteun dat niet hoor. Jij hebt gestemd zodat, en dan jij geeft geld aan die mensen zodat ze oorlogen gaan voeren hoor. Ik niet hoor. Wat de fuck denk je nou? Dat ik dan zeg maar mijn bloed, zweet en tranen ga doen. Mijn studie gaat volgen. Zodat ik zeg maar deze mensen mijn geld en mijn leven kan geven. Want dat is wat je geeft. Je stukje van je leven kan geven zodat ze oorlog gaan voeren. En mensen vermoorden zodat ik medeplichtig ben voor hun bullshit. Dan jij bent medeplichtig. Wees medeplichtig voor eigen bullshit. En ik ben ook niet bang om paspoorten te verliezen en al die dingen. Want mensen zijn bang voor deze dingen. Dit is hoe ze je hebben ook bij de ballen. Ik wil liever vrij zijn. Dat is wat ik wil. Ik wil niet onder geen enkele fucking wet van de mens zijn. Ik wil gewoon direct onder de wet van de creator vallen en klaar. Er is niks verkeerds hieraan. Thessalonicenzen. Timotheus praat over leiderschap in de kerk. Ze waren natuurlijk iedereen aan het neuken daar. Huh? Net als nu ook gewoon in de fucking katholieke kerk. En ook in de gewone protestantse kerken. Laten ze lekker een slaaf maken en dan vervolgens gewoon iedereen fucking neuken. In de kerk. Pastoren, die kinderen van pastoren, die neuken hier, neuken daar. Pastoren zelf, die neuken hier, neuken daar. Get the fuck out of my face, man. Ik was tussen die mensen, dus ik weet hoe heilige boontjes ze kunnen zijn. Fuck off, man. En we zijn allemaal een fucking moeren. Niemand is vrij. Niet eens hun. En dan praat Timotheus over, zeg maar, 2 Timotheus praat over trouw blijven. Ja, natuurlijk. Trouw blijven. Blijf maar trouw aan die fucking leerlingen van de Joden. Zodat ze dan kunnen blijven vermoorden. En zodat wij hun kunnen blijven ondersteunen en geld sturen die kant op. Ja, dat is het hem juist. Mensen zijn bang om te zeggen gewoon nee. Dat is, als jij wil weten wat het geheime woord is van de vrijmetselaars. Ja. In de 33e graad vrijmetselaars. Als je helemaal naar boven gaat. Boem, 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 boem. Ja, door al die inwijdingen en dat soort dingen helemaal naar boven gaat. Het woord die ze gebruiken is nee. Gewoon nee zeggen. Ja, ik geloof niet. Laat me even zo zeggen. Er waren heel veel Jezusen die daar rondliepen toen de tijd. Laten we eventjes, nu gaan we beginnen in dit onderwerp te duiken. Er waren heel veel Jezusen en daarom waren ze ook niet haperig om de Jezus Christus die de christenen aanbidden, te nemen als Messias. Ja? Want in principe iedereen die een bepaalde status heeft bereikt qua kennis en qua morele standaard, zeg maar, die kan zich een Jezus noemen, een Christus noemen. Ja? Dus zwarte mensen kunnen Jezus zijn, blanke mensen kunnen... Natuurlijk gaan de blanken, zeg maar, een blanke Jezus maken. En de zwarte een zwarte Jezus maken. Maar ras heeft niks mee te maken zelfs hier. Slavernij heeft geen ras. Die geeft geen partij. Iedereen is er en punt. Zelfs degenen die dan slavenmeester zijn,
zijn zelf ook slaven. What the fuck denk je nou? Moet je denken, denk eventjes, de meeste lodges, die zitten met een schakbord. Ze hebben een schakenvloer noem ik dat. Ze noemen dat de vloer van het huis. Ja? Dan heb je dan, zeg maar, zelfs in sommige Rozenkruisers lodges, ik verspil ook een beetje over de Rozenkruisers, maar die hebben dat ook. En dat betekent, dat heeft gewoon een hele simpele betekenis. Dat betekent gewoon de zwarte vierkantjes zijn, zeg maar, de onwetendheid. En de witte vierkantjes zijn de, zeg maar, weten. Ja? Dus dat de mens, wanneer ze binnenkomen, ze zitten tussen het weten en het onweten. Ja? Dus, wat is er? Laat me even kijken. 2 minutes. Ja. Is dus gelijkarms gezien ben ik ook schuldig aan de oorlog als je de belasting niet... Ja, Eva. Begrijp het nou gewoon. Ja. Mensen moeten gewoon stoppen. Want het is jouw geld. Het is jouw energie die kant op gaat. En je moet ook niet bang zijn. Want ze kunnen niet... Weet je wat het is? Ook mensen zijn heel bang als ze een paspoort kwijtraken en al deze dingen. I don't give a fuck about these things. Seriously. Want je kan niet eens stadloos zijn. Om start te starten. En als ik startloos ben, is het ook niet zo erg. Wat de fuck is erg daaraan? Ja, dat je dan geen slavenmeester hebt. Nou, hoeré. Thank you. Maar goed, in ieder geval, wat wij dan aan het bespreken waren, is Timotheus, dus trouw blijven. Ze willen dat je trouw blijft natuurlijk aan dit soort bullshit. En zeg maar, en blijven lijden en weet ik veel allemaal. Ik word gewoon helemaal ziek van. Aan Titus, praat je over de ordening van de gemeente. Want het is natuurlijk een troep daarin. Al die gemeentes en die gemeenteorgaan. En al die mensen die zogenaamd jou komen helpen. Ze komen je neuken, ze komen je vrouw neuken, ze komen je kinderen neuken. Dat is wat ze komen doen, niks anders, man. Ze hebben niks te doen, ze begrijpen niet eens wat de fuck de boodschap is. Ja? Dus laat die mensen niet in je nabijheid. Bij mij komen ze nooit verder dan gewoon de fucking kerk. Zelfs toen ik daar in de kerk was, komen ze niet eens bij de kerk zie ik ze en ik wil je niet zien thuis, man. Flikker the fuck up. Filemon, die praat over vergeving. Ook al vermoorden ze je, vergeef ze maar gewoon. Blijf maar gewoon vergeven. Laat ze maar gewoon lekker immoreel blijven doen en vergeef ze maar gewoon. Huh? Huh? En vooral niet vergeten die andere boeken die zeggen tegen jou, je moet lijden en in vreugde blijven. En dan nu begrijp je waarom ze dan schapen worden genoemd. Snap je dat? Algemene brieven. De algemene brieven zijn dus brieven die niet geschreven zijn door Paulus. Ja? Al die brieven die ik net heb gestuurd zijn door Paulus geschreven. Oké, we gaan snel er doorheen, mensen. Snel er doorheen. De algemene brief Hebreeuws, die is zelf onbekend. De Hebreeuw, niemand weet wie het heeft geschreven. Ze zeggen dat het Paulus is of Apollos. Apollos is een Griekse god. Ja? Dus iedereen zegt, oh, het is Paulus. Oké. Whatever you want. Maar het is eigenlijk niet helemaal 100% bekend. Dan heb je dan, zeg maar, die is dan natuurlijk aan de Joodse christenen geschreven. En de punt die ze daar willen maken in Hebreeuws, is dat Jezus, de Christus, is groter dan de priesterschap. Want voor hun was de priesterschap natuurlijk de rabbi. Er is niks hoger dan dat. En ze zeggen van ja, Christus is hoger dan de priesterschap, hoger dan de Mozes, hoger dan de wet van Mozes en hoger dan de offers. Dat is de Hebreeuws. Dus niks leuks. Ik heb al die tijden ook deze boeken gelezen. Hè? Ik bedoel, maar ik moet heel eerlijk zeggen, dus in de laatste jaren, dus vanaf mijn 15e jaar ben ik met dit bullshit bezig. Dus meer dan 20 jaar, meer dan 30 jaar, sorry. Meer dan 30 jaar aan dit bullshit gegeven om het te begrijpen. Begrijpen alleen. En dan
Helemaal. En dan nu pas kan ik het in context zetten. Fuck, man. Jacobus is de Joodse gelovige in de verstrooiing van het nieuws. Dus wij kunnen dan de oorlog stoppen door de regering niet meer te steunen? Ja. Ja. We moeten ze gewoon geen macht geven. En als ze geen geld hebben, het enige wat je moet doen is hun geld gewoon weghalen. Dan zul je zien hoe ze huilen. Want ze kunnen niks meer doen. Ja? Immorele mensen kunnen niet meer betaald worden. Want het zijn immorele mensen die dan immorele gelden nemen. Gestolen geld nemen trouwens, bij notabene. Want mensen die belasting betalen, mensen. Heb jij ooit ergens een brief ondertekend dat je dan... En ik heb het ook niet automatisch getekend omdat ik geboren ben ergens. Ik heb het ook niet automatisch getekend omdat ik, weet ik veel, Glenn heet of zo. What the fuck denken mensen nou gewoon? Dat ik automatisch omdat ik toestemming geef om gelden en voor mij te stelen? Het is een hele kromme manier van denken hebben Nederlanders soms. Als je met mensen praat die politiek geweldig vinden, dan komen ze met dit soort theorieën. Zodat ze dan zeggen maar hun politieke toestand, politieke slaaf. Jij bent een deel van de slaaf. Jij bent zelf een fucking slaaf. Maar in ieder geval, Jacobus die praat over geloof moet zich tonen in daden. Helemaal mee eens eigenlijk, hè? En eigenlijk zou ik zelf zeggen, moraliteit moet zich tonen in daden. Wat je doet, niet wat je in gelooft in je gedachten. Dit is de stappen die je neemt elke dag. Daarom zeg ik tegen je, dit Paulus figuur, hè, ik ben geen fan van. Want hij heeft, de boodschap die hij heeft meegestuurd, naar ons heeft gestuurd is, well, blijf lekker slaaf. Ja, blijf lekker slaaf. Doe niks. Ja. En geloof maar in de Jodendom, de Joodse boodschap van de Messia die ik voor jullie heb. Een echte Jood, hè, die gelooft niet dat God een hemelse figuur is trouwens. Een echte Jood gelooft gewoon dat de Messia gewoon letterlijk een priester is, een rabbijn, en een koning is als in het idee van een strijder. Die hun, zeg maar, de juk van Caesar en al die andere keizers die daarvoor waren, die kwam om hun te bevrijden. Dat was hun vertrouwen. Daar wouden ze hebben. Daarom toen ze dan, zeg maar, nadat ze dan, zeg maar, slaven in de woestijn waren. En ze dan voor een koning hebben gevraagd. Dat zelf Yahweh zegt, ja, maar ik ben jouw koning. Ze zeggen, ja, nou, we willen gewoon iemand hebben die voor ons kan strijden. Jij bent lekker in je UFO daarboven te chillen. Ja? Jij bent gewoon lekker aan het eten, terwijl wij aan het zweten hier zijn. Nou, we willen gewoon iemand van onszelf hebben die voor ons kan vechten en voor ons vrij kan houden. Dat was de boodschap. Het was niet een hemelse figuurtje die uit de hemel kwam zweven. En als die uit de hemel kwam zweven, dan zijn gewoon fucking wezens die daar boven, weet ik veel, UFO, whatever fuck mensen zeggen. Ja? Die gewoon bloeden. Ze zijn geen God. Dan hebben we Petrus 1, 2 en 3. Sorry, Petrus 1 en 2. Dat praat over hoop en heiligheid in het lijden weer. Petrus 2, waarschuwen tegen valse leraren en eindtijd bullshit. Dan heb je 1 Johannes 1, 2 en 3. 1 is zekerheid van redding door liefde en waarheid. Dan word je gered. Als je liefdevol blijft. Dus als je de gevestigde structuren niet lastig valt. 2 Johannes praat over leven in waarheid en liefde. 3 Johannes praat over gastvrijheid voor ware broeders. Kritiek op machtmisbruik. En dan praat je over Judas, zijn laatste boek. Strijd voor het ware geloof. Oordeel over valse leraren. Ja, oordeel jezelf, fucker. Maar goed, dit zijn de boeken. Ze zijn allemaal, heb ik een beetje samengevat voor je, want
geloof me, ik heb mijn tijd verspild om die bullshit te lezen, want ik moet het in een jasje voor jullie zetten. Ik heb mijn tijd verspild voor fucking 30 jaar. Maar ik denk dat het is niet helemaal tijd verspillen, want ik kan het tenminste uitleggen voor de rest van de fucking wereld, zodat we het makkelijk begrijpen, zodat we gewoon met ons leven kunnen doorgaan. Wie is dit fucking Paulus nou? Dit fucking Paulus die 2/3 deel van de, als is het niet 3/4 deel van de Bijbel, van het Nieuwste Testament heeft geschreven. Wie is die fucker? Ja? Zijn Hebreeuwse naam is Saulus van Tarsus. Hij is later bekend als Paulus. Hij was een invloedrijke figuur binnen de vroege kerk eigenlijk. In de vroege beweging. Hij heeft zeg maar die vroege kerk eigenlijk opgericht. Vooral door zijn brieven. Ja? Hij wordt vaak beschouwd als de architect van de christelijke theologie. Hij is een Jood, hè? En hij heeft zeg maar, eigenlijk heeft die spiritualiteit, wat de Egyptenaren en al onze voorouders ons letterlijk goed hebben geleerd, heeft hij verneukt. En hij heeft ons deze troep gegeven. En hij heeft het gecodificeerd in een systeem, die wij dan zeg maar tot de dag van vandaag de kerk noemen. Het zij de katholieke kerk, het zij de protestantse kerk, even dezelfde troep. 2 wegen, dezelfde troep. Het is nu een instituut geworden. Dus hij heeft die dingen gecodificeerd. Want hij heeft natuurlijk verteld hoe je moet denken, hoe je moet zijn als je dan Christus gelooft. In Christus gelooft. Als je in Christus gelooft, moet je zo denken, zo handelen, zo doen, et cetera, et cetera. Ga me niet vertellen dat dat een manier is om mensen te manipuleren. En niet ten goede. Want als je slavernij niet tegen slavernij ingaat, als je niet slavernij, zeg maar, afwerpt van jouw geschriften, van jouw leringen. Dit is hoe je ziet dat een leerkracht, een esoterische leerkracht of een occulte leerkracht een goede leerkracht is. Dit is hoe je het kan meten. Deze leerkrachten, wanneer ze goede leerkrachten zijn, en er zijn heel veel van die fokkers die daar buiten ook rondlopen. Wanneer ze goede leerkrachten zijn, praten ze over de menselijke vrijheid, de fysieke vrijheid ook. En die leidt tot de geestelijke vrijheid. Ja, ze moeten praten over de fysieke vrijheid uit de juk van de regeringen en religieuze instituten. En dan ga je mij vertellen hoeveel mensen durven dit te doen. Ga maar kijken naar buiten. En dan zie je hoe bedorven ons leven is. Onze maatschappij. Mensen durven niet eens waar te spreken. Omdat ze bang zijn. Voor wat? Voor een instituut. En dan gaan ze je vermoorden. Wat de fuck ga ik doen? Ik kom weer terug en dan ga ik weer dezelfde zeggen. En dan kom ik weer terug en ga ik weer dezelfde zeggen. Weet je waarom? Want de waarheid moet gewoon ergens een stem hebben. En zolang andere mensen het niet doen, dan moet het Glenn het maar doen, hè? Want andere mensen zijn gewoon lafaards. Ja, bollen en neus, ja. Ja, ik kan me voorstellen. Er zijn heel veel invloed natuurlijk. Dat is een goede, Anne. Ja. Dus wat ik eigenlijk wil zeggen is, Paulus was niet alleen een prediker, maar ook een strategische verspreider van zijn geloof. Zijn geloof, zijn theologie. Niet door de Heilige Geest gegeven. Het is zijn theologie. Het is zijn virus. Zijn ideologie. Ja, Glenn, ik geloof niet in jouw ideologie. Maar wel in deze bullshit ideologieën. Maar wel in de bullshit ideologie van de regering. Daar geloof je wel in. Ja. Heel veel succes in. Ik ben een anarchist, man. Ik weet niet waarom mensen denken dat ik eigenlijk dit soort dingen ondersteun überhaupt.
Per definitie wil ik die instituten niet eens hebben, man. Wat ik eigenlijk ook wil zeggen is, alhoewel er in zijn brieven waardevolle inzichten te vinden zijn, geldt dat zeker niet voor alles. Zeker niet voor alles. Er kunnen waarheden zijn in zijn brieven. Dat is de formule. Het is hetzelfde als jou een medicijnpilletje geven. Dat is de formule. De medicijnpilletje moet je een klein beetje beter maken. Want als dat niet zo is, dan drink je hem toch niet. Ze geven jou zeg maar een klein beetje medicijn en dan vervolgens de rest is fucking gif. Is dat allemaal zo moeilijk om te begrijpen, mensen? Het is zelfs te zeggen, McDonald's is eten. Technisch gezien ja. Want ik zal zelf daar een beetje betwisten. Maar technisch gezien, McDonald's is eten. Maar dan ga je dan in dezelfde fucking boek schrijven, McDonald's is gezond. Dan moet je met je fucking hoofd gaan nu denken. Kritisch bekijken aan die fucking tekst. En nogmaals, het is natuurlijk essentieel om onderscheid te maken tussen het bestaan van oude geschriften en de waarheid van het inhoud. De inhoud van het boek moet waar zijn. Niet dat er duizenden jaar geleden een papyrus is gevonden. En oh, dat is de reden waarom het vrij is. Of waarom het echt is. Dus zelfs tegen mij zegt man, de verhalen van Spider-Man die nemen zich plaats in New York. Maar omdat wij bewijs hebben gevonden van New York, Spider-Man bestond. Dit is hoe dom mensen zijn. De gebeurtenissen en de personen, ja, daar moeten we bewijs van hebben. En daar hebben we niet de hele fucking Bijbel gewoon. Wat we hebben is van Antiochus, die niet echt een Jood is. Ja? En in de laatste periode. En we hebben de brieven van Paulus. Want Paulus zelf is gewoon voetsie. Nou, maar even kijken naar zo'n boeken, man. Ik word gewoon scheidsziek hiervan. Romeinen. Ik ga gewoon alleen maar één ding lezen over de slaven. Want dit is wat Paulus aan het schrijven is aan de gemeente van Romeinen. Hij zegt, en ik ga het lezen ook. Want ik ga het lezen op de ding. Dus als het scherm groter kan worden, nog beter. Want dan kunnen de mensen ook lezen met mij. Hij zegt hier, de tweede puntje. Ik ga die andere voor jou amusement achterlaten. Dat je gewoon kan lachen wanneer je dan zeg maar gezellig in je uppie aan het kijken bent naar dit soort boeken van de Bijbel. Dan kan je gewoon lekker lachen. Want de Nieuwe Testament is gewoon voor mij, ik lach gewoon vanaf het begin tot het fucking einde gewoon. Het is gewoon komisch. Dan kan ik gewoon Dave Chappelle vragen en hoe heet die andere gasten, die comedianten van Amerika te komen, dan hebben ze genoeg materiaal om te lachen. Dit is hoe belachelijk gewoon zijn. En de mensen dat nog steeds gewoon geloven. Gewoon omdat ze gewoon dom zijn. Moet je eens kijken, Romeinen 13:1. Laat elke ziel onderworpen zijn aan het overheden die boven haar zijn. Nogmaals, laat elke ziel onderworpen zijn aan de overheden die boven haar zijn. Dus met andere woorden, passief blijven. Je moet gewoon luisteren naar de overheden. Paulus schrijft dit shit aan de Romeinen. Nu gaan we. Volgende. 1 en 2 Korintiërs. Ja? Ik heb het hoofdthema al gesproken over. Dus ik ga meteen naar het gedeelte dat ik dan eigenlijk wil bespreken. Slavernij en vrijheid. Paulus schrijft weer aan de Korintiërs. Hier. 1 Korintiërs 7:21. Bent u slaaf geroepen? Bent u als slaaf geroepen, zegt hij? Huh? Laat u niet verontrusten. Ja? Dus word niet boos erover dat je slaaf bent. Word niet boos erover. Ja? Maar als je ook vrij kunt worden, maak er dan des te meer gebruik van. Ja? Passief. Doe niks mentaliteit. Ja? Als je als slaaf geboren wordt, relax. Je bent een slaaf, waar de meeste van ons zijn.
Ja, die onder deze fucking heerschappij van deze quote-unquote heerser zitten. Ja, relax, don't worry. Ja, Christus komt allemaal goed. Maar als je vrij bent, ja, maak gebruik van. Ja, en laat die andere slaven. Dit zijn de leringen van Paulus. Galaten. Wij zijn geen kinderen van de slavin, dat is de eerste, maar van de vrije. Dat zegt hij. Ja, dus toen je bij Rome was, ja, dat noemen ze dan de hoer eigenlijk is het andersom. De kerk is de hoer van Rome, van de dingen. Maar hij zegt, wij zijn geen kinderen van de slavin, maar van de vrije. Dat symboliseert de overgang van slavernij aan de politieke wet, naar de vrijheid of slavernij van genade. Want het is geen vrijheid. Dus met andere woorden, jullie waren bij de regering eerst. Jullie luisteren naar die wetten van Rome. Daar zijn jullie slaven. Maar als jullie naar mijn wetten van Mozes luistert, of de wetten van de Christus, dan zijn jullie vrij. Het is allebei hetzelfde, mensen. Dus zolang je hier met je kop hierin zit, ja. De enige wet die er is, die daadwerkelijk is, überhaupt, is natuurwet. En dan zegt hij dan vrijheid in Christus. Voor de vrijheid heeft Christus ons vrijgemaakt. Ja. Dat betekent, als je gelooft in Christus, ben je vrij. Sta dan vast en laat u niet opnieuw een slavenjuk opleggen. Ja, sorry hoor, ik word hier geïrriteerd, man. Ik word echt hier geïrriteerd van. Een slavenjuk, hoezo een slavenjuk? Je hebt een slaven fucking juk. Het is belachelijk. Je hebt beperkte vrijheidsbeweging. Maar je bent niet vrij. Als je een fucking huis koopt, je zit op jouw naam, en vervolgens zeg je tegen de regering, wel, ik wil niet de onroerend goedbelasting betalen. De OBZ of zo. Onroerend belasting, onroerende zaken, weet ik veel. Ik ben een beetje vergeten wat de fuck het is. Ja? Onroerend zakenbelasting, OZB. Ja? Dus jij zegt van, ik wil het niet betalen hoor, ik ben vrij. Maar mensen, per definitie, als je iets bezit en je moet iemand anders geld betalen omdat je iets bezit, dan is het niet van jou. En als je dit niet kan begrijpen, dan ben je gewoon Mongool. En daarom zitten we in deze fucking pinari. Want het is, een kind kan de was doen. Je moet, als je iets bezit en je betaalt nog steeds iemand anders voor je bezittingen, dat betekent dat het niet van jou is. En punt. Dus ga maar over nadenken over de fucking huis die je 30 jaar hebt gewerkt om te krijgen. En dat is het hem juist. Je hebt 30 jaar voor gewerkt. En daarom durf je niks meer te doen, omdat je bent bang om dat te kwijt te raken. Maar het is niet van jou. Ze kunnen het komen halen wanneer ze willen. Daarom heb je die schulden. Want op een gegeven moment kan je niet meer betalen, dan kunnen ze wegpakken van je weer. Snap je? Fucking vrijheid in Christus, man. De vrijheid is fysieke vrijheid. Geestelijke vrijheid is fysieke vrijheid. Stoppen nou met deze fucking leringen van deze idioten. Paulus was een idioot. In Efesiërs praten ze over het lichaam. Heel goed, heel goed. In Efesiërs praten ze over eenheid van het lichaam. Er is één lichaam en één geest. Ja, daar stress Paulus over met de gelovigen. Ja, we zijn allemaal één. Dat is waar. We zijn allemaal één. Maar in dezelfde geest zegt hij, slaven, wees uw aardse meesters gehoorzaam met respect en ontzag. Efesiërs 6:5. Ga maar zoeken. Slaven, wees uw aardse meester gehoorzaam met respect en ontzag.
Ik krijg kortsluiting hiervan. Aan de ene kant zeg je tegen mij, we zijn één geest. En dan zeg je tegen mij, als slaven, wees gehoorzaam. Dus, als wij één zijn, een ander slaaf maken, is mezelf slaaf maken. Maar waarom wil ik zelf slaaf zijn? Dus slavernij moet weg. Dus zie je, de een is waar, de ander is troep. Doe niks mentaliteit weer. Hè? Doe niks. Uglin. We moeten Christus zijn, de Christus voorbeeld zijn. Nee, het is de Paulus theologie. En ik noemde de Paulus virus. Fuck Paulus. Als je dit hoort, Paulus, fuck you. Want je hebt de mensheid echt genaaid gewoon. Met je passiviteit. Want heel veel mensen zeggen, ja, hij was strategisch bezig, want hij is een Jood geboren onder de Romeinse... Dit is de reden waarom hij dit doet. Hij is een Jood geboren onder de Romeinse, zeg maar, burgerschap. Dus hij was een Romeinse burger. Dus hij genoot van bepaalde privileges. En omdat hij dat doet, ja, dan leert hij die andere fuckers die in hem geloven om niks te doen. Niks, blijf gewoon lekker slaaf. Zodat hij van zijn privilege kan blijven genieten. Dat is wat ik hier zie. Een egoïstische man. En met een agenda ook, want als je dit soort dingen schrijft, sorry hoor, dan ben je voor Rome. Dezelfde Rome die de meeste Joden niet wouden hebben als regeerders. Get the fuck out of here, man. De Filipijnse. Hier komt het weer. Nederigheid van Christus. Hij heeft zichzelf ontledigd en de gestalte van een slaaf aangenomen. God, hé. Dus dan moeten wij ook een gestalte van een slaaf nemen. Een slaaf blijven. Want Christus een slaaf was. Fuck you. Het is allemaal gewoon belachelijk gewoon. Vreugde in alle omstandigheden. Verblijd u altijd in de Here. Ook als wij gewoon slaaf zijn dus. Daarom komen ze en dan zie je de predikers altijd deze bullshit prediken. Want deze gasten weten niet eens wat ze hebben. Wat over ze het hebben. Dit is theologie van Paulus. Paulus was een fariseer. En als een fariseer kreeg hij dan de dogma van de orale traditie en de wetten van Torah. Hij was iemand die dan zeg maar bij de rabbijnse clubje hoort. En in de eerste instantie was hij tegen de christenen, omdat hij dat zag als een bedreiging voor de Joodse gemeenschap zelf. En hij heeft dan, quote-unquote, heeft hij in Damascus, onderweg naar Damascus, dit verhaal krijg je in Handelingen 9 volgens mij, heeft hij dan zeg maar zogenaamd een bovennatuurlijke komst gekregen met Christus, met zijn handen omhoog zo. Dat is wat hij daar zet. Heeft hij dat gekregen? Ja, Christus is voor hem gekomen, zogenaamd, en nu opeens is hij een christen geworden. Nou, sinds die tijd, die Christus was, heeft hij een bagger, belabberd, bullshit, dingen, onzin voor ons achtergelaten hier. Want ik zie alleen maar slaven. Een systeem van slaven voor slaven. Dat is wat ik zie. De mensen die dit soort dingen bedenken zijn zelf slaven. Koninklijke huizen, Alexander en Philippus en weet je wel, dat fuck slaven daar buiten zit, Charles en al die mensen zijn allemaal slaven. Als je een chessboard hebt, hè, een schakenbord, ja, dit zie je elke keer. Dit is mijn punt. Zelf de koning en de koningin op de schakenbord, want dat is het. Dat is wat het bedoelt. Het is het spel van het leven. En in het spel van het leven, dat is wat de schaak voorstelt in de occulte tradities. Ja? Dat het leven, het is het spel van het leven. En je hebt natuurlijk de master chess player. Die zijn de donkere occultisten. Die zitten achter en die bewegen de stukjes op het bord. De pionnen, de koning, de koningin.
Dit is het, mensen. Niks. Het is geen spel, mijn leven, die deze mensen zogenaamd kunnen gebruiken om te doen wat hij wil. Dus fuck Paulus, dat is een fucking theorie. Iedereen naar de malamoer heeft geholpen. Dit is de mooie van het. Hij zegt in Consolidatie, Christus is in ons. Maar dan vervolgens zegt hij, we moeten op Christus wachten. Wat is het nou? Is hij daarin of is hij eruit? Oh, het is beide, Glenn, het is beide. Get the fuck out of here, man. Slaven, nog een keer, Colonicense, weer. Slaven, gehoorzaam in alles uw aardste meesters. Colonicense 3:22, ga maar lekker zoeken. Ga maar weer gewoon passief en gehoorzamen. Ga helemaal niet tegen het systeem in, nee. En je gaat mij vertellen dat dit allemaal door God is geschreven? Oh, get the fuck out of here. (1 en 2 Thessalonicense. Die praat over, laten wij niet een oproep tot waakzaamheid en alertheid. Daar ben ik mee eens, geen probleem. Maar, de tweede gedeelte, werk en discipline. Ik ben iemand die heel hard werkt, dus ik ben niet tegen het werken. Maar ik vind het wel heel erg frappant en raar dat hij dan gaat schrijven, hierin zeggen van, als iemand niet wil werken, dus betekent, als je niet wil, als slaaf wil werken, dat is wat hij wil zeggen hier. Dit is de toon die ik hier krijg. Ik krijg dit toon hier. Laat hij dan ook niet eten. En in mijn boek heb ik dit allemaal opgelost. Dus mensen, als jij, wat is het verkeerd om lui? Ik ben totaal niet, heel veel mensen denken, oh, Antillianen, alle Antillianen lui, is niet waar. Ik ben één Antilliaan die niet lui is, ik werk meer dan jij. Ik heb één keertje, en heel weinig mensen kunnen dit zeggen, ik heb 24 uur gewerkt, achter elkaar, zonder te slapen. Hoezo lui? Maar er is niks verkeerds aan om te chillen. Dat is ook nodig. En niet omdat ik chill betekent dat ik niet mag eten. Wat de fuck is dat voor theologie? Je moet ook niet, een balans moet er gevonden worden. Als ik niet wil werken, nou, het zei toch zo. What the fuck, jongen. Maar dit is in het geest van een slavengeest natuurlijk. Daar is hij geschreven, in de slavengeest. Nog zoiets. (1 en 2 Timotheus. Hier, slavernij en respect. Laat allen die onder de juk van slavernij zijn, hun meester alle eerwaardig achten. Wel, meester, fuck you. Ik ben niks jou schuldig, hoor. Je bent niet eens mijn fucking meester, dus fuck je nog een keer. Dit zijn brieven van Paulus, mensen. Elke fucking brief die ik tegenkom, komt dit bullshit erin. En ik wil dat jullie dit soort dingen gewoon verspreiden overal. Deel dit met je vrienden. En vooral met die idioten die continu, zeg maar, denken dat ze alles weten over de Bijbel. What the fuck? Dit is de pijnpunt die we moeten over praten, elke keer. Niks anders. Oh, weet je wat je krijgt van de christenen? Oh, Glenn, het was toen de tijd, Glenn. Toen de tijd. Het is een context die het bepaalt. De context, Glenn, die het bepaalt. En de context van nu dan? Hoe praten we nu over de context, de slavernij van nu? Je hebt meer bewegingsruimte dan vroeger, hoor. Maar slavernij is gewoon, die viert gewoon hoge tijd. Dus de context. En trouwens, als wij beweren dat God vroeger zo was, vandaag zo was en in de toekomst zo was, en hij staat, zeg maar, slavernij toe, zoals deze boeken voorschrijven, dat betekent dat God vroeger slavernij oké vond, vandaag slavernij oké vindt en morgen slavernij oké vinden. En dan krijg je natuurlijk de blanke en sommige zwarte predikers en christenen die zeggen van ja, dat klopt. Dan fuck you. En kom hier niet met die doctrine, want ik ga mij niet tot slaaf laten maken zoals jij denkt, hoor.
Je kan mij niet dwingen. Ik doe mijn huiswerk en ik weet wat moreel is. En ik weet ook dat op het moment dat er een immorele disbalans plaatsvindt in de wereld, dat er een morele balans moet komen. En als dat een kogel betekent, dan meestal maar een fucking kogel. Ik wil uit liefde, daarom deze lessen. Uit liefde dit soort dingen uitleggen en stoppen met onzin. En starten te zien dat het zijn je daden die het maakt. Jouw daden. Niks anders. Titus. Focus van Titus is jouw werk, zeg maar, je goede werk, die moet gaan manifesteren. Dat is het verhaal van Titus. Ja? Dat is het verhaal van Titus. Je goede werk is de vrucht van Christus. Ik ben mee eens. Titus is het enige boek dat dat lijkt. Zag je hoeveel boeken onzin sprak? Dit is één van boeken en dit is één van de kleinste boeken ook. Ja? En die schrijft over. Maar, nu komt het, hè? Nu komt het. Dat betekent, want voor een christen, het goede werk is het niet. Daarom doen ze niemand goede werk als christen. Want het heeft niks te maken met goede werk, het heeft te maken met genade. Letterlijk pastoren die hamen dit verhaal, dit virus elke zondag in deze mensen. Dus waardoor ze geen goede werk doen. Ze doen helemaal geen goede werk. Ja, want goede werk die zorgt niet voor redding. Ja, maar Titus, de hele focus van Titus gaat over het goede werk. Dat de vruchten is van een Christusfiguur. Ja, maar kijk hier dan. Romeinen 3:28. Wij komen dus tot de slotsom. Wij komen dus in Romeinen. Dat de mens door de geloof gerechtvaardigd wordt zonder werken van de wet. Dus het geloof redt je. Niet de werken van de wet. Wij weten in Galatiërs 2:16. Wij weten dat de mens niet gerechtvaardigd wordt uit werken van de wet. Maar door het geloof in Jezus Christus. Dus je moet alleen maar geloven. Dat maakt je een goed mens. Dat maakt je niet een goed mens. Dat maakt je juist een slecht mens. En zelfs sterker nog, een kwaadaardig mens. Want u uit genade, want daar gaat het om, genade, bent u zalig geworden. Nee. Door het geloof en dat niet uit uzelf. Het is de gave van God, niet uit werken, opdat niemand zou roemen. Niet uit werk. Het is uit werk. Het is je daden. Dit is het hem juist. Dus Titus zijn verhaal is het tegenovergestelde van al die andere verhalen van Paulus. Dus wat is het nou, Paulus? Is Christus in of eruit? Of ben je dan, zeg maar, door je werk, zie je de vruchten van de Christus? Of door gewoon de versje zeggen in de kerk, zie je de vruchten van de Christus? Wat is het nou, Paulus? Make up your fucking mind. Net zoiets. Filemon. Filemon is een kleine brief. Oh mijn god. Van een slaaf die is ontsnapt. De hele brief gaat daarover. De hele boek. Het is een kleine brief eigenlijk. Ja. En het gaat over dan zeg maar Onesimus. Onesimus, die was een slaaf. Die is ontsnapt. En hij wou vrij zijn. Oké? En hij heeft Paulus' leerlingen gehoord. Die fucker Paulus weer. En die heeft hem... Eigenlijk heeft hij hem overgebracht. Dat hij dan zeg maar terug gaat naar zijn slavenmeester. En enigszins sorry zegt. En aan de slavenmeester vragen om hem als de slavenbroer te zien. En dan alleen maar de slaaf. Dat is het. Dat is de mindfuck ook, hè? Laten we het terugsturen, ontvangen, als een slaafbroeder, nu uit liefde, niet uit dwang. Dus je wordt nu een slaaf uit liefde, niet uit dwang. Want we zijn broers. Maar je bent nog steeds mijn slaaf. En weet je hoe ik weet dat Filemon denkt dat
Onesimus nog steeds een slaaf is? Uit Filemon 1, 8 tot 9. Hij zegt, ik zou u kunnen bevelen. Dus in andere woorden, ik denk nog steeds dat je mijn slaaf bent. Ja? Maar ik spreek liever op grond van liefde. Fuck you, Filemon. Get the fuck out of here, man. Je ziet het daar, mensen. Onze problemen van de wereld heeft niks te maken met kleur, gender. Heeft te maken met ons geloofssysteem en het slavenconstructie die we in geloven. Daar heeft het mee te maken. Begrijp dat, zijn we vrij. Dit niet begrijpen, blijven we in slavernij voor de eeuwig der eeuwigen. En dan zijn deze fokkers zoals Paulus die het alleen maar erger maken. De Hebreeën. Trouwens, de Hebreeën, en dit is ook de mooiste van dit verhaal. Ik heb het hier apart gezet, want de Hebreeën, we zijn bijna klaar op trouwens. De Hebreeën zijn, ze zeggen dat Paulus het heeft geschreven, maar daar geloof ik echt niet in. Dit is een onbekend auteur. Ik beschouw dit als onbekend auteur. Dit is of Paulus of Apollos. Apollos is een naam van een Griekse god, dus ik heb zoiets van ja. En dan als Apollos zeg maar Paulus is, dan zou ik liever denken dat Apollos de Griekse god is, waar ze dan Paulus hebben genoemd, van gemaakt voor de christenen. Ja, want ze waren toch alles aan het mengen toen de tijd. Maar goed, dit verhaal, de auteurschap is onbekend. Maar dit brief heeft wel wat meer zinnig te zeggen. Ja. Hij zegt dat de esoterische inzicht is de orde van Melchizedek. Ik heb niet over Melchizedek gesproken, althans niet uitgebreid in het Oude Testament. Maar Melchizedek was een figuur die opeens kwam toen Abraham, volgens mij was Abraham bezig met zijn neefje Lot aan het redden. En toen opeens kwam dit Melchizedek figuur. Maar het bijzondere daarvan, en dan sommige mensen zeggen dat het Jezus is en zo. Maar het bijzondere van Melchizedek was, hij was koning en priester. En volgens de Joden natuurlijk, de Messias is een koning en een priester. Dus het is een verwijzing naar de Christus figuur. Ja, dus, maar goed, maar in Hebreeuws zeggen ze van, dat de Hebreeën die spreken tot de Hebreeuwse mensen die wellicht nog de Jodendom nog niet hebben helemaal omarmd. Dus ze spreken het is een brief, kan je zeggen, naar hun toe. Ja? En dan leggen ze uit dat deze Messias is hetzelfde in de orde van Melchizedek, dus in dezelfde gedachtegoed dan Melchizedek. Ja, dat hij dan eigenlijk een priester is en een koning. Want dat moeten de Hebreeërs begrijpen, zodat ze hem kunnen aannemen als hun koning. Want daar gaat het om. Het gaat niet om dat hij de zoon is van Jezus of de zoon is van God. Dus, nee, hij moet een fysieke koning zijn die hier op aarde komt en hun vrijmaakt. Ja. Dus, en dan praat hij over de hemelse tabernakel. Dat Christus is verschenen als een hoge priester van de toekomstige heiliggoederen. Door groter en meer volmaakte tabernakel. Dus dat de Christus in jou eigenlijk, de Christus, dus dat ik zie het als de Christus in jou, dat een vollediger en betere tabernakel is dan elke andere tabernakel is eigenlijk een soort tempel, maar de tabernakel was meer in de woestijn. Toen ze in de woestijn waren, noemen ze dat een tabernakel. Wanneer ze het gebouw hebben gebouwd, is het dan een tempel. Dus eigenlijk praten ze over de tempel. Dat weten we ook al. Alle occultisten weten dat de tempel is de lichaam. Het is niet een gebouw daarbuiten. Lijkt letterlijk elke fucking occultist. Zelfs de donkere occultisten. Er zijn alleen maar mensen die niet ingewijd zijn, die niet geïnitieerd zijn, die niet begrijpen wat deze dingen zijn. Die zijn de enigen die denken dat de tempel alleen maar dat buiten is. Ja? De buitentempel die hebben ook hun dienst, maar het is niet de echte tempel. Ja. Dus betekent in de Hebreeuws is de innerlijke, wat we leren is de innerlijke alchemie van het priesterschap. Waarin Christus bewustzijn de ziel leidt naar de hemelse heiligdom. Dus de Christus bewustzijn ontwaakt. Ja? Op basis van de alchemie van de priesterschap. Dus wat je dan intern, zeg maar, zuivert. Je gedachtegoed zuivert en dat soort dingen. Dat je niet zomaar gaat zitten geloven. Eindelijk een brief die een beetje zinnig is. Jezus Christus, man.
En dan heb je natuurlijk de algemene brieven. Deze brieven zijn niet geschreven door Paulus. En geloof me, die hebben meer gewicht dan de brieven van Paulus. Maar iedereen die leest de brieven van Paulus en die geloven erin. En een klein beetje van de algemene brieven. De brieven van Jacobus, Petrus, Johannes en Judas bieden universele leringen. Over geloof, daden, liefde, volhardigheid en zuiverheid. Hun hebben de meeste waarheden die ik heb kunnen vinden, zitten hierin, in deze boeken. Niet in die boeken van Paulus. Ja, die hebben ook natuurlijk, maar ik heb wanneer je deze boeken leest, dan heb je de tendens om te zeggen, ja, ik kan er wel in vinden. Snap je wat ik bedoel? Ja. Geloof zonder daden is dood, bijvoorbeeld, in Jacobus. Ja, het is helemaal mijn ding natuurlijk. Want je kan wel blijven geloven tot in Sint-Jutemus, maar als je niks doet, dan gaat niks gebeuren, mensen. Dus als je gelooft maar in de regering, ja. Good luck. Laat uw geloof zich ook tonen in je werk, in wat je doet, in hoe je bent. Ben je een moreel persoon? 1 en 2 Petrus, heiliging onder beproeving. Dat betekent dat het leven, de beproevingen, die moet jou duwen tot beter worden van jezelf. Die moet helpen het ontwaken van de heiligheid in je. Ben je helemaal mee eens? Want God zegt, wees heilig, want ik ben heilig. Met andere woorden, wees moreel, omdat ik ben moreel. 1, 2 Johannes, God is liefde. Wie in de liefde blijft, blijft in God. Maar wat is dan fucking liefde? Niet oorlog voeren. En Judas, die praat over het strijden van een innerlijke geloof. En nogmaals mensen, hier ben ik niet altijd, hier ben ik niet altijd zeg maar fan van. Want als je praat over geloof, mensen denken meteen van, oh, ik hoef niks te doen. Oh, het is alleen maar een geloof hoor. Nee, eigenlijk alleen maar slimme mensen mogen geloven. Ik heb zoiets van, domme mensen moeten gewoon weten nu. Is klaar. Er is geen ruimte meer voor je geloof, want het blijkbaar heeft ons naar de moeren geholpen. We zijn nog steeds slaven. En dan letterlijk, mensen in Nederland denken dat ze zo quote-unquote vrij zijn en al die andere onzin. I'm sorry hoor, maar ik zie geen vrijheid daar. En ja, jullie hebben jullie voorouders dan, want het mag niet praten over jullie, het is jullie voorouders, die hebben, maar ja, jullie houden het in stand. Want jij hebt ook niet gezegd van wat, weet je wat, ik stem deze bullshit niet. Ik ga niet mee eens, ik ga stoppen daarmee. Dat heb ik ook niet gedaan. Dus je bent medeplichtig. Dus als een donker persoon jou racist noemt, of racist niet, maar een slavenmeester noemt, dan moet je niet boos kijken. Want net zo goed kan ik een donker persoon ook een slavenmeester noemen, want de donkere mensen doen ook mee in dit fucking spel. Maar Ger, ik hoop dat je dat hebt gezien wat ik bedoel met slaven. Want daarom hebben ze die boeken gebruikt, om al die zwarte mensen, zeg maar, gehoorzaam te krijgen. Want het staat in de Bijbel, het woord van God. Je moet maar gewoon gehoorzamen. Daar wil ik komen met je, Ger. Ik hoop dat je dan iets aan hebt. Gewoon niet slaaf zijn. Punt. Bewijzen. Waar is Paulus? Ja, laat me niet lachen, man. Ze hebben op Curaçao inderdaad een vrijheidsfestival gevierd. Met de gouverneur erbij. Ja. Kijk hoe vrij we zijn, gouverneur. Kijk hoe vrij we zijn. En dan praat de gouverneur over, ja, je doet een ander niet. Want hij is gewoon voor de koning. Hij zit daar gewoon voor de fucking koning. Het is een marionet van de koning. Want als je... Ga jij mij vertellen dat koning Willem-Alexander mij gaat kiezen als gouverneur? Serieus? Laat me niet lachen, man. En dan praten ze over vrijheidsviering. Over wat? Zodat je een klein beetje muziek kan hebben. En dan... Het is hetzelfde als je zegt van ja, maak je uit als je lijdt hoor, Glenn.
Je moet maar gewoon vreugde hebben in Christus. Gewoon vreugde hebben in Christus. Je handen omhoog zo en vreugde hebben in Christus. Halleluja, glorie God. Dankjewel voor onze slavernij. Fuck you. Stop er nou gewoon ermee. Paulus, waar is die? Geen archeologisch bewijs dat Paulus bestond überhaupt. Er zijn sommige fragmenten die bevestigen wel de aanwezigheid van de Romeinse proconsul, ja, die in handelingen besproken worden, wat dan zogenaamd Paulus erover had. Wat indirecte datering mogelijk maakt, maar ja, waar is Paulus? Hij is genoemd door vroegere kerkvaders. Clemens heeft hem genoemd, Irenaeus. Maar er waren generaties verder. Waar is Paulus? Geen bewijs van Paulus. Hoe de fuck is Paulus? Alles wat we hebben zijn de brieven. De brieven die ik net heb doorgenomen over dat hij zegt van ja, omarm je slavernij-status. Dat is het enige wat ik heb gelezen in die fucking brieven. Ja? Dat is het enige. Waar is Paulus? Waar is Paulus? Ik praat niet over de plekken, want sommige plekken hebben ze gevonden, ja. En sommige oudere teksten hebben ze gevonden, ja. Maar waar is Paulus? Waar is Petrus? Simon Barjona. Geen graaf gevonden. Er is wel een graftombe onder de Sint-Pieter in Rome. Onder Sint-Pieter. Maar het is symbolisch. Dat is niet de echte graf van Petrus. Omdat Rome, die bevestigt zijn autoriteit op Petrus. Deze discipel van Christus. Dat is het. Er is niks legitiems aan. Want weet je waarom? Want er bestonden niet. Het is Harry Potter. Verteld in Londen. Ja, Harry Potter die gaat ook naar Londen toe en al die Engelse plekken. Ik weet niet eens, Hertfordshire en al die shires bullshit van Engeland. Ja? Maar dat betekent niet dat Harry Potter bestaat. Ik kan me voorstellen dat andere mensen, Harry Potter bestaat niet? Nee, het bestaat niet. Spider-Man bestaat niet, Glenn? Wist ik niet. Ik kan me voorstellen, man. Scheidsziek, Jezus Christus. Jacobus, de broer van Jezus. Er is alleen maar een inscriptie, Jacobus, zoon van Jozef, broer van Jezus, werd gevonden in 2002. Ja, maar de authenticiteit is controversieel. Men weet niet dat het waar is. Weet je waarom? Omdat het allemaal nep is. Daarom. Ze maken die dingen ook, want op een gegeven moment als mensen die soort dingen beginnen te ontdekken, willen ze bewijzen hebben om het te bevestigen weer, zodat mensen weer in die fucking slaap vallen. Dus eigenlijk de brieven zelf, veel brieven worden door historisch beschouwd als pseudo-epigrafisch. Toegeschreven aan Paulus. Dus zelf die brieven van Paulus, de zogenaamde van Paulus, zijn niet door Paulus geschreven. Heel veel historicus die beschouwen die brieven niet eens van Paulus. Dus daar zitten ook debatten over. What the fuck, mensen? What the fuck? We zijn echt goed genaaid, hoor. Maar ik geef jullie de archetypen van Paulus. Paulus is de innerlijke omgekeerde krijger. Het is de omgekeerde krijger. Normaal gesproken moet je een krijger die vecht voor waarheid. Hij is de omgekeerde krijger. Die komt en die verblindt meer mensen dan hij wakker maakt. Hij laat de zwaard los. Hij compromitteert zijn spirituele leringen. Wordt compromis gesloten met de staat. Want het betekent dat niet ongehoorzaam zijn. Wees gehoorzaam aan de staat. Luister naar deze mensen. Dat is wat hij zegt. De enige wat ik een klein beetje heb geproefd van is dat, geloof niet de Romeinse wet te veel, maar geloof bij wetten. Want de Christuswet is de wet. De wet die ik nu aan jou vertel. Ja, maar dat doet hij ook heel erg subtiel, want hij predikt ook over, blijf maar gewoon gehoorzaam, slaven. Blijf maar gewoon gehoorzaam. Dat is de enige manier waarop ik dat kan goed praten of begrijpen, is dat hij gewoon of bang was voor de Romeinen. Hij was dus een lafaard.
Of is hij gewoon in dezelfde cahoots met de politieke organen? Ja, beide zijn geen goede kwaliteiten. Dus hij is een tegenovergestelde van een krijger. Eigenlijk een omgekeerde krijger. Petrus is de rots van geloof in jezelf, in God in vorm. Dat jij de God bent in vorm. Wij zijn allemaal deels van goddelijkheid. Jacobus, ik zou zelf zeggen, is een praktische stem van wijsheid en discipline. Dat moet je ook hebben. Het zijn archetypen, dit zijn dingen die je moet hebben. Ik zou alleen maar Paulus beschouw ik als een schaduwwerk. Ja, stoppen met mensen continu zeg maar, te misleiden met je moet slaaf blijven bullshit. Goed mensen. Nou, ik heb iets positiefs hiervan kunnen proberen te maken. Niet helemaal gelukt, maar ik heb wel één slotzinnetje. Ja, de fysieke afwezigheid van de harde archeologische data van deze boeken, van alle boeken van de Bijbel zelf, hoeft geen zwakte te zijn. Ja? De esoterische kracht van de teksten schuilt niet in hun historische feitelijkheid, maar in hun innerlijke werkzaamheid als levende symbolen. Dus het zijn symbolen die dan naar voren komen in die teksten, de hele Bijbel. En die moet je kunnen inzien. Dit heb ik dan geprobeerd te doen met mijn serie. En dan zie je de symbolen en dan kan je iets van leren. Desalniettemin, de laatste boeken die zijn vreselijk gecorrumpeerd, zijn corrupt als de pest. Ja, vooral de zogenaamde brieven van fucking Paulus. Ja. En die leren mensen gewoon slaan. En dan nu begrijp je ook waarom iedereen gewoon fucking niks doet. Omdat het in de Bijbel staat. En dat is ook waarom ze dat aan de zwarte mensen hebben gegeven toen de tijd, zodat ze niks doen. Je kan niet niks doen. Je moet iets doen nu. Je moet opstaan en iets doen. Mond open, nee zeggen, geen belasting betalen. Weet je, die dingen moet je doen. Maar als je geen belasting betaalt, weet je wat gaat gebeuren? Ze kunnen dan de politie niet meer betalen. Er is gewoon geen reden om deze immorele mensen op straat te hebben. Vervolgens, als je een politie wil zijn, ja, en ik praat uit liefde, wees een leerkracht van moraliteit. Dat moet je doen. Je gaat niet rondlopen en zeggen dat je denkt dat je autoriteit hebt om dingen te doen. Als mensen moreel zijn, hebben we geen politie nodig. Dus de polities die kunnen dan omgeschoold worden in morele agenten. Morele agent moet je worden. Dat moet je zijn. En dan is er ook geen geld om militairen te betalen, zodat die militaire mensen gaan naar de andere kant van van de tuin om andere mensen te schieten. Vervolgens komen ze terug als mietjes, omdat ze dan pijn hebben en weet ik veel. Ja, want je bent immorele daad gaan doen. Ik ga geen mensen schieten hoor. Jij hebt besloten om die pad te gaan. En jij hebt besloten om te luisteren naar deze, zeg maar, ezels. Die daarboven, zeg maar, zichzelf heersers noemen. Die jou sturen om immorele daden te doen. In je fucking secte. Stoppen nou gewoon hiermee, mensen. We zijn eigenlijk bijna aan het eind. Wie heeft die Jezus vermoord? Ik ga het nu verklappen. Ja, de echte Jezus heeft fucking Paulus vermoord. Ja, en dan bij uitstek de regeringen. De overheden. Want die willen niet dat deze Christus omhoog. En dat is de reden waarom ik denk dat Paulus in cahoots was met de fucking politieke bewegingen toen der tijd. Dat kan niet anders. En die heeft dan de spirituele lessen die we daadwerkelijk hebben gekregen, heeft gewoon vermoord. Niet de Christus op de kruis. Paulus heeft het gedaan met de fucking regeringen. De echte ware Christus vermoord. Want een Christusfiguur is geen slaaf. Een Christusfiguur is geen slaaf. In geen enkel niveau van zin. In geen enkele manier van denken. Niet in de geestelijke wereld en ook niet in de fysieke wereld. Want hij is per definitie een morele persoon. Hij heeft geen slavenkettingen nodig om hem te vertellen wat die fuck hij wel of niet moet doen.
overheden en Paulus. Met een fucking... Hier, kijk hier, dingen vallen gewoon. Met een fucking verhaal van, laten we zeg maar, gehoorzaam blijven. In ieder geval mensen, dat was het voor vandaag hoor. Dankjewel voor jullie, zeg maar, aanwezigheid en jullie aandacht. Waardeer ik zeer. Verspreid dit bericht naar iedereen die je kent. En vooral die fucking christenen. Dan zal je ons een hele goede daad geven. Tenminste, help je mij gewoon tenminste dit bericht te brengen naar de meeste hardnekkige mensen daarbuiten die zichzelf christenen noemen. Dankjewel voor alles. Deel dit bericht. Ja. En hou je haks, zou ik zeggen. En zoals ik altijd zeg, anekum netef, sesh, en maat. Tot de volgende week, mensen. Waar we gaan praten over Openbaring, de laatste boek van de Bijbel. En maat. Tot ziens.